Felice tarde. Welkom bij een webinar die studiekeuze, die studeren in het hoger onderwijs. Nós estamos tendo fallo técnico chiquito, que espera você tudo escutar meu e você por o AMI também em beeld. Please confirmação de se via de chat of de Q&A. Que você está escutar e o abon. Yes, ok. Mas danke na Juan Esteban para sei. Nos desculpa que nuestra comisión tiene más lat, pero nos está un poco contratiempo con el sistema. Pero great que você tem. Danke por join ons awe na die dos webinar que nos de uma série de 3 que nós de host. Awe nos tem het tópico studiekeuze e studeren in het hoger onderwijs. E nos de host is aqui Aruba Huis conjuntamente com studiekeuze 1, 2, 3. We gaan het vandaag tweetalig doen, dus een tiki papiamento en ook in het Nederlands, aangezien wij ook gasten hebben. Dus we hebben een gastspreker namens Studiekeuze UT3 en we hebben ook een aantal panelleden, onze mentoren, die werkzaam zijn in het hoger onderwijs en we hebben ook een aantal Arubaanse studenten. Dus het wordt een zeer interessant, hopelijk leerzaam en gevarieerd webinar. We zullen proberen ook een beetje interactie met jullie te houden. We zullen eerst beginnen met studiekeuze. En daar zal mevrouw Anke Koopman namens Studiekeuze UT3 een presentatie houden. En daarna zullen we de dialoog aangaan met de panelleden over het studeren in het hoger onderwijs. Ik heb een aantal praktische mededelingen. Dus meteen algum assunto práctico. Para mencionar, você pode perguntar via de Q&A, onde nós vamos contestar sei, e se você reparar que não está contestar, nós está por de contestar também mondeling na final de apresentação. Sei te para o homem que começar a apresentar, tu está com o join us awe, mas nem mencionar, nós está host Aruba Huis junto com a Studiekeuze UT3 e nós temos para colega e estudante dan também que está join us. Ik zou heel graag alle sprekers, panelleden willen uitnodigen om hun camera's en microfoons aan te zetten. Om zich even voor te stellen aan het publiek. We hebben nu 76 deelnemers uit Aruba. Allemaal aspirant-studenten, ouders, misschien andere geïnteresseerden. Die met ons meedoen vandaag. We hadden veel meer aanmeldingen, dus dat ging ongeveer rond de 160, dus hopelijk zullen die ons binnenkort ook aansluiten. Niet te stop is slide Orato, zodat de anderen ook even in beeld zijn. Yes, de camera's en de microfoons kunnen allemaal aan eventjes. James. Yes. Oh ja, ik wou zeggen de camera kan niet aan, omdat de host has stopped it. Aha, oké. Jij moet mijn camera aanzetten. Oké, even kijken hoor, of dat lukt. Ja, dat zijn de voordelen van de host, hè? Start my ja. Ja, je zit in een goede positie, jij. Ja, en dan gaat het ook soms mis. Even kijken, hebben we iedereen in beeld? Volgens mij wel. We hadden wat probleempjes met een microfoon. Hopelijk doet hij het nu wel. Nee, ja. Helaas. Nee, we horen nog steeds niks. Oh. Oké. Nou ja, we beginnen met de voorstelronde. We beginnen met onze gast van Studiekeuze UT3, Anke. Stel jezelf voor aan de Arubaanse aspirant-studenten en iedereen daar op Aruba. Ja, hallo allemaal. Ik ben Anke Koopman en ik werk als communicatieadviseur bij Studiekeuze 1, 2, 3. En wat dat precies is, dat gaan jullie straks allemaal horen. Ik ben niet alleen communicatieadviseur, ik geef ook studievoorlichting. En ik heb hiervoor als docent en studieadviseur bij de Universiteit van Amsterdam gewerkt. Dus bij Studiekeuze 1, 2, 3 komt die communicatiekant en die voorlichtingskant mooi samen. En ik ga jullie vanavond van alles vertellen over hoe je je studiekeuze kunt aanpakken. Mooi, hartstikke fijn. We zijn heel benieuwd wat Studiekeuze 1, 2, 3 allemaal doet. En, ja. Maar daar zullen we het straks allemaal over hebben. Onze mentoren, collega's,
Wie gaat als volgende zich voorstellen? Ja? Ik ben Donna van Heukelen-Kok, mentor van Groningen, Leeuwarden en Emmen. Ik woon inmiddels 24 jaar in Nederland. Dus ik heb zelf ook gestudeerd. Ik ben vanuit Aruba naar Nederland gekomen. Dus ik weet wat het is om als student hier te zijn. Ik werk bij de Hanse Hogeschool inmiddels als voorzitter examencommissie. Ik ben hogeschooldocent professionele vaardigheden en docent accountancy. Want ik heb zelf als achtergrond dat ik registeraccountant ben. Maar inmiddels al ruim 8 jaar ervaring in het hoger onderwijs. Dus ik hoop dat ik al jullie vragen kan beantwoorden vanavond. Yes. Dank je, Donna. Solange. Nou, goedenavond allemaal. Ik ben Solange Kwandes. Goedemiddag nog op Aruba. Goedemiddag, bon tardi. Mijn naam is Solange Kwandes. Achtergrond is onderwijskundige. Ik heb eerst HBO, maatschappelijk werk en dienstverlening gestudeerd en daarna pedagogiek met een specialisatie onderwijskunde. Ik heb altijd in het onderwijs gewerkt. Ik zeg altijd wat ik doe is, ik help studenten weg te vinden binnen de universiteit. Met alle vragen en uitdagingen die ze kunnen komen. Helpen ze hun weg te vinden. En ja, het geeft me gewoon energie. En het is ook heel leuk dat ik dat wat ik nu in Nederland doe voor Nederlandse studenten, internationale studenten, dat ik dat ook voor onze Arubaanse studenten kunnen doen. Dus dat doe ik met heel veel plezier al 2 jaar. En naast mentor bij het Aruba Huis voor de regio Leiden, Delft en Den Haag, de technische opleidingen, ben ik ook studiecoördinator van de masterstudie Computer Science aan de Universiteit Leiden. Yes, alright. En de belangrijkste gasten van vandaag, dat zijn onze studenten. We hebben 3 kunnen overhalen om mee te doen met ons live. Ladies first, Charicia. Goedemiddag, bon tardi, turgente. Saludos. Mi nombre es Charicia, ik estudiando comunicatie na Hanse Hogeschool naar Groningen. Y me lo conta más de mi presentación. Mocharibo. Maar preparar full PowerPoint para nós. Dus, great. Looking forward to say. Nós temos também Joan. Goedemiddag iedereen, bon tardi. Ik ben Joe Mawari, ik ben 18 jaar oud en ik studeer Applied Earth Science aan de TU Delft. Daarvoor heb ik collega Urbano VWO afgerond en ik ben in juli naar Nederland gegaan, maar omdat daarna mijn studie zeg maar helemaal online was, ben ik weer voor 2 maandjes nu terug op Aruba. Ja, dat klopt. In tegenstelling tot Charissa. Charissa doet je denken dat ze op Aruba zit, maar dat is niet zo. Maar jij zit dus wel op Aruba, Joan. Ja, oké. Nou, welkom. Lekker in de koud. Serjan. Ja. All right. Oh, hij doet het! Ja, nasa cambia. Tengo telefono. Oké. Bon tardi. Bon tardi, Ruby. Boa noite, pessoal na Hulana aí, no? Meu nome é Serjan. Anto me estou bem de idade. Me estudando agora psicologia na Universidade de Leiden. E me dei conta um pouco de cultura, como expect o que me estudo na Hulana, com a vida também como tá agora com corona e alles. Perfect. That's it. All right, looking forward Pabo bijdrage daarmee. Masje, dank je Pabo. Dank je wel voor nu. We gaan beginnen met de inhoud. Ik zal eerst een stukje verzorgen waarin we een aantal stellingen gaan voorleggen aan de deelnemers en ook een aantal vragen, zodat wij ook een beetje een idee krijgen van wie wij hebben vandaag met ons. En daarna zal Anke doorgaan met een stukje studiekeuze. Alright? Even kijken hoe we dit gaan doen. Hopelijk werkt de techniek mee. Yes. Oké. Dit was de voorste ronde. Então, switch back no papiamento. Wanneer nós subisa webinar, een presentatie aan toeren, slides aan het holandês. Dus alle slides zijn in het Nederlands. En die zullen ook na afloop, we zullen de presentatie ook na afloop plaatsen op de website ea.w van Departamento de Enseñanza. Dus straks, jullie hoeven niet alles te noteren. Dus we zullen dit ook na afloop plaatsen. In presentatie aan het holandês e papiamento.
E pergunta dan de Q&A por assim de holandês, papiamento, inglês, espanhol, you name it. Vita querer nós estar nos meus quatro idiomas nem seguro. Se tem perguntas dan specifiek, dus als er specifieke vragen zijn voor Anke, over studiekeuze 23, dan wel het liefst in het Nederlands, want dan kan ze ook meelezen en dan ook gelijk beantwoorden in de Q&A. Yes. Naast de studenten die met ons vandaag aanwezig zijn, hebben wij ook nog een aantal studenten van ons, huidige studenten van Aruba in Nederland. Nou, dat kunnen ons niet de switchback op papiamento, want we automatisch erbij doen. Nós temos filmpje que nós te doen nang consejo nang e também contam tiki de com anang a chega na nossa studiekeuze. Os estudiantes nang ko a chega não é aqui para a prome, tem algum contam tiki mas aqui nang, pero em princípio nantur tem ainda operação e com nanta corda com na mestragem experiência de estudo e que de struggles estão com nato para poder e que também não te aconselhado em sei. Dus nós trabalhamos rato para e filmpje. E quero pedir rato tu gente paga na câmera, se sei por. Anterior nós trabalhamos tendo rato de estudante na aqui. Era assim? Na Holanda, eu estudia dois diferentes estudos. Eu começo com logopedia. Para esse, eu não informar mais bom atual. Eu diz algo como eu gosto, então eu quis esse se ressaltar como eu não acabei para sobre eu não gostei. E next ano, eu vou para tourism management e para esse, eu check diferentes open dagen, eu vou proefstudiedagen e eu check diferentes vídeos também para YouTube. Para me informar mais possível over die studie. Maar bij online, maar search escola nang e comparar cultura escola nang, maar prefere Leeuwarden e também me gusta estado. E tá outra estado quieto, comparar com outro estado nang kuton tiki mais druk. Maar bij também online e maar wakriba escola como quis NHL standen, que com a tour nata oferecer. Também mauá na Facebook page, mauá na Instagram, e mauá que cultura estudante na tá bezig com né e que cultura na tá logrando, uma tour na by internship, na by na para minor. Dus tour esse tá processo de como me aqui Leeuwarden e de como aqui NHL estão como minha escolhência. Para começar, eu começo sobre mesmo que eu seguro de estudo com da Bahia assim. Seguro é catch up, so we nossa strong para escolher o estudo. De minha pessoa, uma comissão busca informação, mas o que é interessante, frente que eu tava de minha pessoa, eu gosto com ele bom, eu gosto com ele tranquilo, bom de cena. Eu se ela como busca informação e estudo, eu vou tentar que sei. Agora vi aí estudo bom kernel. Quando como aí estudo bom kernel, eu tô seguro na qual escolha o estudo essa aqui. Uma comissão busca escola que eu tá guna e opleiding aqui. Então, uma vez como a escola aqui, eu comecei a buscar contato com os estudantes com a turma de opleiding aqui. Se você quer conhecer o que está sendo opleiding, está recomendado o país que não, porque não pergunta. E se não está sendo sempre a escola que tem não pode dar o como mais informação. No texto que eu vou postar, diz para escolher, estudo diz para escolher. Me basically busca riba Google, tu rehabi yung opleiding ko natutunan na Holanda. Di inang malesa ng short description anto para maskirvi isso ng kutaw ta interessami mas. Depois de sei, vai mais deep into nang começa a buscar que vaca na daduna ou den que stad na dadunele. Di inang end up to decidir entre dois, kutaw ta chemie of chemische technologie. Pero não agusta hopi vaca na kutaw na daduna den chemie. Dus mijn end up daarbij co-option 2 com a chemische technologie. Ik ben studiando werktuigbouwkunde. Mijn escolhencia para EVAC A, of bij opleiding A, dat door ik comissar de Aruba gaba. Ik ben na studio na EPI. Lo que nos hayan ahora aquí está similar,
Dus wiskunde, mechanica, qual também como combinação de natuurkunde com wiskunde. Op hoog niveau, dat was right. Hi, meu nome é Talili e está sendo China Studies na Universidade de Leiden. Bakit ko kasi China Studies, sobrang ito ang may pagkat untuk saya efak lang na may bom. Allora el lenguaje na may mejor, ahora no piensa más en lenguaje. Ante ahora más si no piensa más China Studies sobre mi mayor na também na ahora sim um pouco de cultura e lenguaje. Para esta não tem problema of mesmo de ajuda para que studie. Milo aconselha para fazer studie keuze test online, ando também para tomar contato com a school de cá. É muito importante também passar, fico abo que fico abo to gusta, passo al final é uma opleiding e trabalho com abo base para resto de vida. Mas é importante a minha haya para trazer uma lista antes que vi tudo qual abo to bunga ding tudo qual buta malo ating anto comparar sa kinang tudo opleiding na buta haya interessante. Ando também outro ponto que me quero precisar de lá tá para vai visitar, não tenho medo de visitar e trabalho na computador interessado em vai join na dia anto a com actually vai anto assim na bola porque uma ideia de como é opleiding por favor. Não quis demais ler, dus tomar bom tempo para ler over diferentes opleidingen, para mim que vou fazer coisa. E por falar vídeos a papel que gente não está fazendo a opleiding que gosta para ter uma ideia de como a opleiding actually está, então não somente informação não que está online. Se você vai fazer estudo aqui, se você vai back Aruba, se ku estudio aqui, bolo por fazer na Aruba, dus mane dembo futuro lo hasin trabaho Aruba of algo assim, of se bolo tá overqualified of algo assim. Dus mi consejo tá ask research e ponto ram. Lo que me puedo aconsejar para estudiantes na curva bem o que tá, hacer bom research de lo que você estudia, lo que você gosta, não hace para outro gente nem para mama nem para outro gente. So na final do dia tem opinião que tá bem, então não tá switch, não tá gostando, então não tá switch de opleiding. Então você dá gastamento de tempo e placa. Então fazer bom research, para me cubo bem, então make the right choice. All right. Sei tata algum de nós estudiantes na atual na Holanda na palavra na aduna pari tips conselho hopi interessante. Vite querer anante sankuting a first hand experience mas bisa nang apasating nang sa kiko by robes, kiko by bom, kiko na CNG. Aunque cada tem na mesma motivação para uma escorrência, toch vite querer a mensagem general que na duna tá fazer bom research. Nos corre para escorrer e wak por de liberdade que bota bom denge, que bota gusta, que bola que hasi e você toma bom tempo para fazer isso aqui, para que outro gente não, para que outro estudante, vite querer na duna algum tips seguro hobby valioso e dia que tava nós também para que estudante da conta live conosco awe over die kung naapakean ikiko te costa kung nata experienciando aqui ao kun jana asidans cohesia e nata studiando ding hoger onderwijs aqui na prometo que nós vai over na studiekeuze 3 nós tem paar die pergunta para bosso paar stellingen também que nós geleg para bosso voor para prikkel bosso tiki para começar pensa riba algum course pergunta da importante que bosso mester hasi bosso mês de processo de escorrência de estudo mas depois da WAC você começa a você na Aruba ainda e que na final da meta para chegar se nós aqui na Holanda bom preparar e com meta bom definir de que você bem hasi ku bota ku dan ku nos kaba awe 88 deelnemers nan ku ta live ku nos ta muestra kaba ku bota tomando o processo na sério dus po atuma seguro step positivo para começar a preparar o mês bom dus nós está segura aplaudir sei me também share rato nós tem algum pergunta para você riba plataforma que chama Mentimeter me quero pedir para você sunan ku yakaba tariba você celular quizás se também vira tiki difícil esnan ku tariba de
Estão com tariba de laptop of computer por coisa celular, em caso que tem data of Wi-Fi, e você começa vai na menti.com. Se você vai para o website menti.com, ou você vai um browser novo, vai para menti.com e você usa o code 700966. E nós temos alguma pergunta para você, para nós ter uma ideia mais ou menos em que fase você está e que é a sua opinião sobre alguma coisa. Dus mientras o resultado não está dentro, nós estamos aqui com você a escolher. E a primeira pergunta que nós gesteld hebben, welke uitspraak past het beste bij jou? Ik heb nog geen idee welke studie ik wil kiezen. Ik heb wel een idee welke studie ik wil kiezen, maar ik weet het nog niet zeker. En ik heb een goed idee van wat ik wil. Interessante. Nós estamos aqui, o resultado não está trentando. Ok. Estão conosco. A grande maioria até agora aqui com a Janelle está twijfel. Tem uma ideia para twijfel. E tem um grupo que está seguro que aqui com a Nankia. E nogmaals, is aí por varia para cada pessoa. Tem chance que você tem examenklas, of você tem voorexamenklas, of você orientando a hobbymaster em PAN. Em cada fase porta em qualquer fase na aqui. E dependendo de que estádio você de processo de escorrência, você tem que tomar alguns stappen. E over de stappen nem também nós também papel um X. Oké. Nou. Ik denk dat wij niet mogen klagen over de resultaten tot dusver. We zien maar 2 mensen die nog geen idee hebben wat ze willen studeren. En dat is oké. Daarom zijn jullie ook hier, dus dat is mooi. 32 mensen die nog aan het twijfelen zijn. En 30 mensen die het zeker weten wat ze willen gaan doen. Dat is mooi. Alright. Volgende vraag. Ik heb al besloten dat ik in Nederland wil gaan studeren. Heb je die keuze voor Nederland al gemaakt? Is dat een definitieve ja? Ben je nog aan het oriënteren? Hou je andere opties nog open? Heb je nog twijfels over Nederland? En waar ligt die twijfels dan eigenlijk? Waarom twijfel je nog? Alright. Keuze voor Nederland is voor de meerderheid al gemaakt. Dus jullie zijn echt heel gericht aan het oriënteren voor Nederland op dit moment. Dat is goed om te zien. En we hebben een kleine meerderheid die nog aan het twijfelen is. En 1 persoon houdt andere opties nog open. En dat is ook prima. Oké. Ja, duidelijk. We gaan naar de volgende. El siguiente também para o factor que é mais importante hora de escolher para Holanda em caso aqui não. Tem para o meu webinar nós mencionar que tem hobby factor que você tem que considerar e que você tem que reflexionar e evaluar para momentos que é importante. Na pergunta aqui nós pedimos para rangschik e sugumi e para mim 2 ou para mim 3 que você é mais importante. Dus Kiko Pabo está mais importante para escolher, o fator que está mais importante para escolher país para você estudar, no caso aqui Holanda. Para mim o fator está mas não sei se esse é fator que você está considerando. Tem gente que está dizendo que Holanda não está para mim, está muito frio, esse é echt não fator que para mim está importante. Tem gente que juist gosta, dat kan. Para assim, tem outro fator na maneira é cultura, é porta a distância para com Aruba, é porta gasto não envolvido para com estudia, é porta opção de financiamento de estudo, então a travessa aí varia para cada país, depende onde você vai estudar. Se você tem família, amistade aqui não,
optionen para estudar, dessa quantidade de opleidingen dan kuting, etc. Dus, tem hobby factor que eu tenho que considerar hora de fazer boa escolhência e vou me estar consciente também de diferentes fatores aqui. Então, leuk para wak, que o estudante não é importante, de hora que na a kwaliteit van het onderwijs, van de opleidingen, huisvesting, als zaak bij na 4, erkenning van de opleidingen en diploma's, mogelijkheid om te werken naast de studie. Esse aí também é verdade fator que este considerável, se aí não é possível na todo país, na Aruba, mas claro sim. Por exemplo, se você estuda na América, você tem student visa e você por tu viaja trabalhar off campus, para poder ter bijbaantje. Pero nós estamos agora aqui, é top 3 de kwaliteit van het onderwijs, erkenning van de opleidingen, diploma's en opties voor volledige studiefinanciering. Nou, dentro dessa sessão que nós assistimos, me tenho que dizer que essa aqui é top 3 mais importante que o estudante não a indicar que não está passando a escolhência de caso que para Holanda. Então, que não está confia em qualidade de ensinança, que não diploma depois que não acaba não sabe que reconhece e que não pode trabalhar, por exemplo, na Aruba ou onde que seja. E que tem financiamento de estudo, dus zij nota doellijke cabeça, dus nota sina que boting mestre de ajuda financeiro die maior na banda, of que mestre de hoop spaargeld voor die banda para por studiar. Duidelijk. Dank je voor onze contesta dan. Maar neem maar bijzonder voor mijn webinar, is dan goed a do meio que saque. Se você twijfela ainda, se você tendo outra opção a abrir ainda, há a mesma lista aqui para opção aí e o aqui de verdade que está combinado. Nós estamos na seguinte, se aqui está stellingen dan que nós quer puntraboso, se aqui está stellingen dan que botin ku indicatie bota disagree or agree. E prometa als je VWO doet, ga je uiteraard naar de universiteit. Ik wil later vooral veel geld verdienen. Dus dat is importante, Pablo. Ik kies voor een sector waarin ik later zeker een baan te vinden is. Dus wat is importante é parte de seguridade laboral, na final, cubo acaba, cubo estudio. Of in última stelling daar, ik wil van mijn hobby mijn werk of mijn toekomstig beroep maken. Dus wat is parte die tem echt plezier de mijn werk, cubo trabalho, cubo hobby, is hij, Pablo, de hobby mais importante, cubo bijvoorbeeld parte die gaan hobby plakken of die dingen baanzekerheid. E portanto, bota haya tu tres importante, dat kan ook. Pero essa aqui ta pergunta dan, que tá bom para postel para mês para boa kiko abo pabo ta doorslaggevende factor anto. E pro mês stelling, para kiko nós ta hasiele, para nós ta reparar que tem hobby estudiante na Aruba, para ta conta para na Holanda também, que hasi VWO e que expectativa está automaticamente botin que vai universiteit. E com expectativa de escola, expectativa de boa maior, de boa omgeving, de boa mês quizás também. Quizás não está tendendo para de outro não, por a nós bisabo, é ok se para hasi VWO e para considerar para hasi HBO opleiding. Não tem nenhum problema que seja. Pasobra, probeert in differente leerroutes, voor commissar de HBO en op de universiteit, dat kan allemaal. En dan mensen dat een taboe, si we hasi VWO, ibo ke hasi HBO-opleiding. Alright? Dus we oriënteren mensen mais breed. Oké. Interessante para wak também boso escolhência, né? Nós temos as seguintes stellingen. Aha. Ik ga sowieso in dezelfde stad studeren als mijn vrienden. Dus dan wacht een hoop studenten te kiezen voor een studiestad. Dus wij dan die friends, dat die familie. E jij dan também wacht não pode estudar ainda. Sim, esse é um fator importante, Pablo. Nós te compreender, sim. Recorda que o estudo está é prioridade número 1. E a Holanda está chiquito. Holanda por travel hobby fácil. E como estudante, vou travel grátis também, não? Com o OV card.
Is ik de stelling dat ik kies voor een sectoropleiding waarmee ik terug kan naar Aruba. Zeg je dan met de algo que eu tenho considerar. Tu viaja usa exemplo aqui, botin diferente opleidingen dan hopi traditionele, pero hoje em dia botin tour type de opleiding. Se você behast sterrenkunde, bijvoorbeeld, waar je verdiept meest in sterren, zonnestelsel, etc. Quizás, niet dat seguro, portanto, lo tem trabalho, of trabalho lo limita, culo behast, de caso para considerar de buyback. Dus ze hebben zitten sempre in achterhoofd over die escolhe. Costa por cada outro, por topa check of gaia que não iba queda, you never know. Pero se bo ambição tá para buyback Aruba, portanto tico wak verdade que te costan ku Aruba lot investeer e ku te pas dan met de propria motivatie. Als mijn gewenste opleiding ook op Aruba wordt aangeboden, overweeg ik om op Aruba zelf te studeren. Het is opvallend para Waku, mas het strongly, lean más towards disagree. Pergunta aqui, stelling que nós ponele, para que nós Waku, hoop estudiante das coisas estudiam para vir Holanda, mientras que o mesmo estudo que te wordt oferecido na Aruba. Então, não da caminho nós apunta, pero de como, que eu reitei motivação, de importar uma impressão que o estudo de Aruba tá menos qualidade. Mientras que agora que toda a opleiding na Aruba está acreditada, dus zij não tem nenhuma dúvida de zij. Ora nos vraag door wat reparar que o estudiante dan ongeacht que a opleiding wordt oferecida na Aruba, dan quer international experience, dan quer salificas, dan quer tá über na mês, e zij tá compreendível. A única coisa que nós que geven mee para considerar, se a opleiding wordt oferecida na Aruba, há-se também cooperação de gasto dan que está para construir na Aruba mês, que está para construir na Holanda, que está combinível no long run, quizás als je bachelor pro na Aruba, depois pro master aqui não, het kan allemaal. E boodschap está, claro, nós te compreender, experiência de estudo na Holanda e de ambiente internacional tá, e a zelfstandigheid tá único, uma experiência único, pero tiene como deve evaluar toda opção e tomar uma decisão consciente no momento. Waar je goed in bent, is vaak ook waar je wat je leuk vindt. Zij nos stellen perguntas, essa é a última stelling. Para que nós estamos aqui sobre hobby estudante está pensa, oh, mita boa economia, dus mita vai estudar leraar economia. Mita usa exemplo aí, você sai para abi mês. E na final, vou preparar mita boa nje, por den tweede, derde jaar vou preparar para nota minha passion. Isso aqui nota echt algo como que hasi para isso de minha vida. Dus a conclusão é que não necessariamente tu viaja o que bota hobby bom ding, tá bom calling, o que bota echt heel leuk. Se aceita é caso, então é tremendo, bota perfect match. Dus ele bota sendo algo bota bom dentro e que bota heel leuk também. Pero wat bom de verdade, se o que bota bom dentro, se sei bota haia, que bota hasi também para isso de bebida, que tá algo bota apaixonar over dit. Essa stelling na pao, nós podemos denken quantidade de outra pergunta que stellingen que nós propõe aqui dan, para saber que diz para prekel bolso tiki para pensar. De maneira que nós temos gast awe, que está de estudo que eu entendi, e a pergunta tá, se prometo awe e prometo nós lança o webinar, se você conhece que website, estudo que eu entendi. Se você vai riba acaba, se você que cultura estudo que eu entendi tem de oferecer. Mirando que é bron hobby importante de informação. Disse que anche mesmo lo explica, pero não está referindo hobby no estudo que eu entendi, mirando que ananta uma instância completamente que dá uma informação objetiva, neutral e não dá informação over die full opleidingsaanbod na Holanda. Dus dan tem helicopter view benenta bisa over die tour-optionen que tem aqui na área. Dus essa é uma referência bem grande. Ok, nós estamos com a grande maioria tá conhecer o website, paar não. Ik vraag Anke even om... dit zijn wel mooie cijfers, denk ik, toch? Hier ben je blij mee? Zeker, heel mooi. Ja, ik heb net verteld dat wij heel vaak naar Studiekeuze 1, 2, 3 verwijzen. Als een objectieve bron en een website waar ze ook in principe alle informatie kunnen vinden.
En ja, we adviseren heel vaak om bij het begin van het studiekeuzeproces om eerst studiekeuze 1, 2, 3 om daar mee te beginnen. Dus hopelijk zullen de 14 die nog niet bekend zijn met jullie dat ook doen. Ik hoop het ook. Yes. Nou, Anke, nogmaals heel erg leuk dat je erbij bent. Ik weet dat het is laat in de avond voor ons hier in Nederland. Maar ik denk dat de studenten, ouders op Aruba heel erg benieuwd zijn naar wat jij te melden hebt vanavond. Ja, dankjewel James. Yes. Ik zal het van je overnemen. Yes. Even kijken. Wil je Jij zelf doen dat dus... Ja, graag. Zal ik de slides delen? Nee, je mag mij mijn scherm laten delen hoor. Oké, prima. Ja, volgens mij is het in orde. Maar, nou heb ik 2. Ja. Even kijken. Dan hoop ik dat jullie nu mijn slide zien. En dat... Zo, ik krijg geen gekke berichtjes. Ik ga nog even kijken of ik ook de chat erbij kan houden en de Q&A's. Zo. Nou, nogmaals welkom allemaal. Heel erg leuk dat ik dit mag doen voor jullie. En ook heel erg leuk om te lezen dat er al zoveel mensen bekend zijn met studiekeuze 1, 2, 3. En ook dat een flink aantal van jullie eigenlijk al best een eindje op weg is met die studiekeuze. Ik zal de rekening... Oh, zien jullie niks? Alleen mijn gezicht. Kijk, dan ga ik eens even kijken of ik... Ja, ik kijk even of het aan Ook mij leuk ligt. om naar te kijken. Maar... Even kijken. Zo. Ik heb 2 schermen, dus ik kan me ook voorstellen dat het misschien scheelt als ik hem op dit scherm zet. Anders kun jij de slides ook wel instarten, James. Ja, zal ik dat doen? Ja, dat is misschien handiger. Oké. Dan zal ik alleen af en toe tegen je zeggen dat je wat sneller mag klikken. Of dat je... Dat is helemaal prima. Nou, ik vertelde net al dat ik bij studiekeuze werk als communicatieadviseur. En dat ik hiervoor ook bij de Universiteit van Amsterdam heb gewerkt als studieadviseur. En in die rol heb ik heel veel studenten, zowel voor hun studiekeuze als tijdens de studie gesproken. Dus ik sprak mensen die blij waren met de keuze die ze gemaakt hadden, maar ook mensen die achteraf zeiden, had ik maar iets anders gedaan. En nu bij studiekeuze 1, 2, 3 mag ik die informatie gebruiken om de website zo in te richten dat jullie op een goede manier een studie kunnen kiezen. Ik zal er in mijn verhaal rekening mee houden dat een aantal van jullie dus al met die studiekeuze op weg is. Mochten jullie nou vragen hebben aan mij of over de website of over het maken van een studiekeuze in het algemeen, dan kun je die stellen. Hou er rekening mee dat ik geen papiamento kan, maar in Engels en Nederlands red ik me prima. Je mag doorklikken. Ja, ik wil jullie nu meenemen, ik wil zeggen vanavond, maar bij jullie is het nog middag, door 3 dingen. Ik ga door studiekeuze 1, 2, 3 heen en ik zal jullie vertellen wat je in welke fase van je studiekeuze hebt aan studiekeuze 1, 2, 3. Dus ook voor de mensen die het al zeker weten of die nog twijfelen, maar wel al een eind op weg zijn, kan studiekeuze 1, 2, 3 nog een hoop betekenen. Ik geef wat algemene handvaten over hoe je je studiekeuze aanpakt. En daarbij zal ik iets meer inzoomen op het gedeelte waarin je bij twijfel een knoop kunt doorhakken. Of als je het zeker weet, je keuze nog kunt toetsen. En ik ga wat praktische dingen delen. Dus wanneer moet je nou eigenlijk in actie komen om echt die knoop door te hakken? Of wanneer moet je nou gaan letten op bepaalde informatie? En je mag klikken. Ik hoorde het, ondanks dat ik het niet helemaal verstond, al bij James voorbij komen. Maar studiekeuze 1, 2, 3 is eigenlijk een website die, als je gaat googlen op hoe maak ik een studiekeuze, of je gaat gewoon opleidingen zoeken, dan zul je merken dat je ongelooflijk veel informatie tegenkomt. En ook bij alle onderwijsinstellingen zelf, dus bij de hogescholen en universiteiten, zul je zien dat er altijd wel een gedeelte van de website besteed wordt aan hoe je studiekeuze maakt.
Nou merkten studenten en onderwijsinstellingen zelf dat op het moment dat je bij die onderwijsinstelling op een website kijkt, dat mensen vaak het gevoel hebben, ja, die onderwijsinstellingen die willen mij natuurlijk een heel mooi beeld voorhouden, omdat ze uiteindelijk hopen dat ik daar ga studeren. Daar hebben ze helemaal geen belang bij, want die onderwijsinstellingen die hopen dat jij een keuze maakt die bij jou past. Maar toch zat dat beeld bij mensen in het hoofd. En als ik op die website van onderwijsinstellingen kijk, dan is dat misschien net niet objectief genoeg. Als tegenhanger daarvan is eigenlijk Studiekeuze 1, 2, 3 ontstaan. Dus om een soort objectief beeld te schetsen van het onderwijslandschap in Nederland. Het hoger onderwijs, dus HBO en WO. Dat is dus een initiatief geweest van Rijksoverheid, de onderwijsinstellingen en studenten zelf. En eigenlijk kun je Studiekeuze 1, 2, 3 als een soort extra stap zien in je studiekeuze. Dus op het moment dat je begint is het handig om met Studiekeuze 1, 2, 3 te starten. En op het moment dat je bezig bent met je studiekeuze kun je het er een beetje bij houden. En dan zeggen wij altijd, je bent niet alleen klaar met onze website. Wij raden je altijd aan om ook bij die opleidingen zelf te gaan kijken, met voorlichtingen. En toch ook op die websites. En dan is studiekeuze dus een middel om ernaast te houden. Je mag doorklikken. En als je op Studiekeuze 1, 2, 3 kijkt, dan zie je dat wij ons richten op zowel de startende studiekiezer als de studiekiezer die voor een master wil gaan kijken, decaan in het voortgezet onderwijs. Dus je ziet eigenlijk allerlei doelgroepen. En ik zal later nog een beetje inzoomen op wat het allemaal voor jullie kan betekenen. Mag klikken. Wat in ieder geval handig is om te weten, is dat je op onze website alle erkende HBO- en WO-opleidingen in Nederland vindt. Dus dat is een goede om in je achterhoofd te houden. Als je een opleiding zoekt, dan kun je in ieder geval bij ons terecht om een soort overzicht te krijgen van alle opleidingen die er zijn binnen een bepaalde studierichting. Je kunt bij ons vinden welke mogelijkheden je hebt met jouw profiel. Je kunt zoeken op toelatingseisen. Dus je hebt eigenlijk gewoon één grote database waarin je al die opleidingen vindt. En per opleiding vind je ook allerlei informatie over die opleiding. Dus een omschrijving van de opleiding, toelatingseisen, baankansen. Ik zag net al in de stellingen voorbij komen dat jullie bij voorkeur ook voor een opleiding kiezen waarbij je een hoge garantie op een baan hebt. Daar vind je ook informatie over. Dus je vindt alle opleidingen en als je dan naar de opleidingen kijkt, dan vind je per opleiding informatie. En wat een voordeel is van onze website ten opzichte van het zelf opzoeken van al die informatie op andere plekken, is dat wij het in één jasje gegoten hebben, wat het vergelijkbaar maakt. Dus je kunt bij ons informatie over opleiding X op dezelfde manier vinden als opleiding Y, waardoor je ze heel makkelijk naast elkaar kunt leggen en bijvoorbeeld kunt zien hoeveel studenten de opleiding volgen. Ja, dankjewel James. Je kunt dus opleidingen vergelijken. En dat is eigenlijk de meerwaarde en de kern van wat wij doen naast al de informatie die er al is dat je, omdat het allemaal in hetzelfde jasje gegoten is, niet zelf op al die websites van opleidingen hoeft te zoeken. Maar je kunt het dus bij ons naast elkaar zetten en dan zie je staan hoe tevreden studenten zijn, hoeveel contacttijd je in het eerste jaar hebt, hoeveel tijd je dus bezig bent met lessen en hoeveel met zelfstudie. En je kunt ook nog zelf daarin bepalen wat jij belangrijk vindt, want dat is natuurlijk verschillend per persoon. En dat kun je op jouw wensen en ambities en ideeën aanpassen. Dus opleidingen vergelijken is eigenlijk de kern van wat wij doen, naast nog een heleboel andere dingen waar ik straks wat over vertel. Ik zag ook al voorbij komen dat jullie het fijn vinden of dat huisvesting een rol speelt bij de keuze voor een studie. Zeker als je natuurlijk naar een ander land gaat, dan ja, jullie kunnen niet thuis blijven wonen. Dat is natuurlijk voor de Nederlandse studenten wat makkelijker. Dat kun je ook bij ons op de website vinden. Informatie over de studiesteden. En dan zie je de gemiddelde prijzen staan. Wat voor soort woningen mensen daarvoor krijgen. Waar je allemaal rekening mee kunt houden. Dus niet alleen de opleidingen kun je vergelijken, maar ook de steden kun je met elkaar vergelijken. En dan hebben we speciaal voor jullie nog een themapagina ingericht, waarin je ook echt de ingang ziet voor specifiek jullie doelgroep. Dus dingen waar jullie rekening mee moeten houden die voor Nederlandse studenten niet gelden, die vind je op deze pagina. En dan hebben we er ook nog een mooie checklist bij gemaakt. Ja. Waarin je eigenlijk door een aantal tools op de website heen wordt geleid, zodat je zeker weet dat jij alle informatie die voor jou handig is, ook daadwerkelijk voorbij ziet komen. Goed, hoe pak je je studiekeuze aan? En dan mag je meteen doorklikken, James. Als ik in gesprek ging met studenten die al bezig waren met hun studie en ik vroeg ze naar hun terugblik op hun studiekeuze, dan
dan kwamen er altijd een aantal dingen terug en die heb ik een beetje op een rijtje gezet. En aan de hand daarvan probeer ik jullie nu wat mee te geven, waarmee ik eigenlijk hoop dat als jullie terugkijken op de keuze die jullie uiteindelijk maken, dat je kunt zeggen, ik heb die studiekeuze met zelfvertrouwen kunnen maken. Ik heb het idee dat ik op de hoogte was van de mogelijkheden die ik had, dat ik wist waar ik informatie kon vinden en ook dat ik, als ik terugkijk, het idee heb dat ik een bewuste keuze heb kunnen maken, een weloverwogen keuze. En de valkuilen die ik bij studenten zag terugkomen is dat ze bijvoorbeeld achteraf zeiden, had ik maar wat beter naar de vakken gekeken. In plaats van alleen maar op de omschrijving van de opleiding af te gaan, want die zijn vaak wat algemener. En vakken zeggen natuurlijk heel tastbaar iets over waar je je in die 3 of 4 jaar mee bezig gaat houden. Mensen waren zich er soms ook niet van bewust dat je bijvoorbeeld een andere master kunt kiezen. Dus je rondt een bachelor af, HBO of WO. En je kunt daarna nog een andere master kiezen, een specialisatie. Dat gaan jullie waarschijnlijk nog horen straks. Maar er zijn dus mogelijkheden om ook te combineren, ook in je studie met keuzevakken en zo. Dus daar zat eigenlijk de valkuil in dat mensen die opties niet genoeg hadden uitgediept voordat ze begonnen. En mensen zeggen ook vaak dat ze achteraf kunnen relativeren dat die keuze, die kon heel stressvol zijn of die werd heel groot gemaakt. En dan wordt er gezegd, ja, die studiekeuze, dat is best een ingewikkeld iets, want je kiest voor het leven en je kiest het pad van waar je naartoe gaat in de toekomst. En achteraf zeiden ze eigenlijk allemaal, het viel wel mee. Ik was ook wel gekomen waar ik nu ben met misschien een andere studie. Of ja, ik heb nog zoveel keuzes gemaakt tijdens en na mijn studie dat mijn pad nog alle kanten op ging. En dan mag je naar de volgende slide. En dat wil ik jullie ook een beetje meegeven op de volgende manier. Die studiekeuze, daar kun je al heel veel vertrouwen in krijgen als je een beetje voor jezelf afbakent hoe je dat doet. En ik wil jullie vragen, als je ooit puzzelt, op dit moment, ik moet zeggen, ik puzzel zelf eigenlijk niet meer, maar ik heb een dochter van 5 die helemaal enthousiast is over puzzelen. En ik probeer haar bij te brengen dat als zij het een beetje handig wil aanpakken, dat ze begint met de hoekjes. En dat ze nadat ze de hoekjes heeft gelegd, de randen legt. En vervolgens van daaruit naar het midden toe werkt. Ik hoop dat als je daarover nadenkt en je maakt misschien dus een puzzel of je kunt je voorstellen dat je dat vroeger wel eens hebt gedaan. Dat je denkt, als je in het midden begint met stukjes, dat wordt een chaos. Dat duurt lang, het is ineffectief en waarschijnlijk gaat dat proces heel onhandig verlopen. Terwijl als je eerst die hoekjes en daarna die randjes legt, werk je makkelijker naar het midden toe. En ik wil eigenlijk ook de parallel trekken naar hoe jullie je studiekeuze maken door te zeggen, bedenk eerst voor jezelf wat je belangrijk vindt, wat je verwachtingen zijn. Kijk goed naar de mogelijkheden, kijk goed hoe het hoger onderwijs in elkaar steekt. En als je al die kaders hebt gelegd, dan is het daarna makkelijker om ook informatie die je tegenkomt over opleidingen te plaatsen. Als jij, wat ik vaak zie gebeuren als ik kijk naar hoe mensen een studiekeuze aanpakken, is dat ze zeggen, ik begin eigenlijk met Google. Daar kijk ik naar, daar tik ik bijvoorbeeld mijn interesses in of opleidingen waarvan ik al weet dat ze bestaan. En vervolgens ga ik van daaruit een beetje doorklikken. Dat is denk ik een hele lastige, dan maak je het jezelf denk ik lastig, omdat je dus in mijn ogen in het midden van die puzzel begint. Dat je gaat googlen op interesses en dat je opleiding gaat bekijken is allemaal best handig. Maar als je vervolgens weet wat je met de informatie kunt doen die je tegenkomt, dan maak je het jezelf wat makkelijker. En dan kun je ook beter bedenken wat je met die informatie wil doen. Je mag naar de volgende slide. Verder nog een aantal dingen die ik wil meegeven is, praat met anderen over je keuze, ga gesprekken aan, verzamel ideeën van anderen, houd ook bij wat je voor handige tips en trucs tegenkomt. En probeer het idee dat er één juiste studiekeuze is een beetje te relativeren naar dat je een keuze maakt die bij jou past op dit moment. En dat sluit aan op wat ik net al zei. Je gaat nog heel veel keuzes maken in je studie, ook nog na je studie. Die studie die duurt maar 3 of 4 jaar, misschien met wat uitloop ietsje langer. Maar dat is maar een heel klein onderdeel van je totale loopbaan. En je ziet in het onderwijs, ik weet niet of dat bij jullie ook zo is, maar ik zie in Nederland in ieder geval heel erg een verschuiving naar dat ze eigenlijk zeggen, je praat niet over een keuzemoment op één moment, maar het is een proces. En het begint eigenlijk op school en het loopt gewoon door in je werk. En die studie is daar een stapje in. Maar je maakt nog zoveel keuzes, maak het niet te groot. Dat is eigenlijk de boodschap. En dan mag je doorklikken.
En ik vond het wel mooi dat ik hoorde ooit een docent op een middelbare school zeggen, je gaat van A naar B en nog niet van A naar Z. En ik vond dat een hele mooie beeldspraak, omdat ik dacht, ja, dat is eigenlijk precies waar het om gaat. Het is een kleine stap van de heel veel stappen die je nog gaat maken. Je mag door. Wat ik jullie wil meegeven is dat die randen die je kunt leggen, die zijn natuurlijk persoonlijk. Iedereen heeft een eigen voorkeur voor een aanpak. Maar we reiken je op onze website een soort stappenplan aan waar je vervolgens zelf mee aan de haal kunt gaan. Je mag door. De 1, 2, 3 in de naam studiekeuze 1, 2, 3, die staat voor de 3 stappen die wij eigenlijk centraal zetten. Of de 3 fases, moet ik zeggen. En binnen elke fase is het handig om wat dingen op een rij te zetten. Die eerste stap is met jezelf aan de slag gaan en bedenken, ja, wat verwacht ik nou eigenlijk van een studie? En net in die stellingen bijvoorbeeld, waarin je op volgorde moest zeggen wat je het belangrijkst vond in je keuze voor een studieland. Dat kun je natuurlijk ook doen op het moment dat je een studiekeuze maakt. En eens bedenken, vind ik een studie met veel mensen om me heen fijn of heb ik de voorkeur voor een kleinere studie? Hoe belangrijk is bijvoorbeeld de stad waar ik studeer vergeleken de inhoud van de studie? Vind ik het belangrijk dat de kwaliteit van de studie goed is aangeschreven of vind ik de inhoud van de studie belangrijker? En zo kun je voor jezelf natuurlijk een beetje gaan bepalen hoe dat eruit ziet. En ook eens kijken, wat zijn nou mijn interesses, waar ben ik goed in, komt dat terug in die studie? En dan komt ook terug dat het handig is om daar met anderen over te praten, omdat andere mensen misschien inzichten hebben over jou waar jij nog niet aan had gedacht. Mensen die jou bijvoorbeeld bepaalde vaardigheden of kwaliteiten toekennen. Of als jij zegt, ja, het lijkt me heel fijn om bij een kleine studie te zitten. En iemand zegt tegen jou, maar goh, ik had jou eigenlijk meer gezien bij een grote studie. Dus ga ook dat gesprek aan met anderen. De tweede fase is de fase van het vergelijken van de opleiding. En dat is een handige stap voor de mensen die echt nog twijfelen. Waarschijnlijk heb je in je achterhoofd nog een aantal andere studies. Of heb je misschien het idee van ik wil nog eventjes dezelfde studie in verschillende steden vergelijken. Dat zijn natuurlijk dingen die je bij ons heel goed kunt doen, omdat je het zo mooi naast elkaar kunt zetten. En bij die derde stap komt eigenlijk het praktische gedeelte kijken. Dus het aanvragen van studiefinanciering, reisproducten, alles daaromheen, de huisvesting. Dat is een stap die je kunt nemen op het moment dat je dus al voor ogen hebt waar je het dan op moet ondernemen. Dat stappenplan, dat kun je natuurlijk zelf gaan uitvoeren. Dat is prima. Als je het fijn vindt, dan kun je dat ook bij ons online volgen. We hebben een account, Mijn Studiekeuze. En daarin kun je alle stappen eigenlijk digitaal volgen. Je kunt ook je eigen voortgang bijhouden. Je kunt ook je voortgang delen met bijvoorbeeld iemand op school of met je ouders of met wie je daarover wil praten. Je kunt je opleidingen bewaren. Je kunt ook voorlichtingsactiviteiten opslaan. Die kun je bij ons in een kalender vinden. Dus eigenlijk kun je het helemaal digitaal volgen. En je kunt ook heen en weer tussen stappen als je weer terug wil. Dus dat kun je best personaliseren. Mijn studiekeuze. Alle links staan erin. Wat voor jullie ook wel handig is om te weten, is het moment waarop je nou echt iets moet doen. Want je hebt nu natuurlijk verschillende dingen in je hoofd. En het is denk ik handig om te weten, oké, als ik vanavond klaar ben en ik heb dit gehoord en ik ga eens een beetje nadenken over hoe ik hier nou een knoop in kan doorhakken. Ik hoop dat je ergens in mijn verhaal aanknopingspunten hebt gevonden om dat te kunnen doen. Dan is het handig om te weten wanneer moet je dat nou gedaan hebben. Ja. Dan is eigenlijk, zijn er 2 data belangrijk om te onthouden. En de periode daartussenin is voor een klein deel van jullie relevant. 15 januari is de datum die de deadline voor aanmelden voor opleidingen met de numerus fixus. Een numerus fixus, dat is een maximum aantal deelnemers bij een opleiding. En dat zijn opleidingen die ook een selectieprocedure kennen. Als jij interesse hebt in een opleiding, check dan of daar een opleiding bij zit die een numerus fixus heeft. Want dan weet je dus dat je al snel in actie moet gaan komen. Tussen 15 januari en 1 mei heb je ook nog deadlines. Dat is voor opleidingen met een selectieprocedure die niet per se numerus fixus heten, maar die wel iets van een selectieprocedure hanteren om andere redenen. Bijvoorbeeld omdat ze een auditie moet doen voor een kunst- of dansopleiding. Of omdat het een kleinschalige opleiding is, zoals een university college. Daar heb je vaak alternatieve selectieprocedures voor. Die hebben dus ook afwijkende deadlines. En de meest genoemde deadline is eigenlijk de
1 mei deadline. Dat is voor de bacheloropleidingen met vrije instroom. Dus eigenlijk voor het merendeel van de opleidingen geldt dat. Daarvoor is de deadline uiterlijk 1 mei. En dan weet je dus dat je voor die tijd in actie moet komen. Ik zie in de Q&A voorbij komen dat iemand zegt, ik heb ook wel eens de deadline voor 1 april voorbij zien komen voor internationale studenten. Of die deadline voor jullie geldt. Het zou kunnen dat je al bepaalde aanvragen moet indienen voor 1 april. Maar de deadline in Studielink is in principe gewoon 1 mei landelijk. En ik zie ook een vraag voorbij komen over de deadline voor masteropleidingen. Masteropleidingen hanteren hun eigen deadlines. Die zijn niet aan het landelijke deadline van 15 januari of 1 mei gebonden. Dus dan moet je echt bij de masteropleiding zelf kijken. Studiekeuze hulpmiddelen. Dan kijk ik eventjes, check ik ook de tijd eventjes voor jullie. En dan ga ik James vragen, je mag gewoon blijven klikken, een beetje op een normaal tempo. En dan zal ik gewoon zeggen, dit is voor de mensen die hierna nog even denken, ik ga eens op Studiekeuze 1, 2, 3 rondkijken. We hebben echt zo ongelooflijk veel op de website staan dat ik wat dingen heb uitgelicht. Van profiel naar studie, dan kun je zien welke opleidingen allemaal bij jouw profiel passen. Dus waar je direct toelaatbaar bent of met welke vakkencombinaties. Studiekeuze woordenboek. Het is helemaal niet zo vanzelfsprekend dat de termen die je tegenkomt ook allemaal bekend zijn. Zoals bindend studieadvies of numerus fixus, zoals ik net noemde. En soms worden die termen niet uitgelegd. En wij proberen dat in ons studiekeuzewoordenboek allemaal uit te leggen, zodat je, als je niet bekend bent met het hoger onderwijs, ook een beetje vertrouwd raakt daarmee. Studiekeuze testen, dus leer jezelf kennen, waar liggen je interesses, om daar weer over te praten. Overzicht van open dagen is er eentje die nu heel erg veel wordt bekeken. Alle open dagen en voorlichtingsactiviteiten worden door onderwijsinstellingen bij ons in deze kalender aangeleverd. Dus je kunt een soort landelijke kalender vinden van webinars, proefstuderen, open dagen die online worden gegeven. Wat natuurlijk nu voor jullie ideaal is, is dat dat aanbod van online activiteiten echt explosief toegenomen is. Dus die vind je in deze kalender. En dit is wat ik eerder vertelde, dat je bij elke opleiding heel veel cijfers en feiten vindt over die opleiding. Dus baankans, hoeveel studenten, hoeveel tijd je op school doorbrengt versus het studeren op eigen houtje. Je kunt ook, als je twijfelt tussen bijvoorbeeld dezelfde opleiding of verschillende plekken, dan kun je ook cijfers naast elkaar leggen. Dat zie je bij ons in de studie in cijfers terug. Dus ook op die pagina's van de opleiding zelf kun je dit aanklikken. Na je studie, wat verdien je gemiddeld als je na de studie je arbeidsmarkt opgaat? Wat zijn je kansen? Kun je makkelijk wisselen tussen verschillende sectoren waarin je kunt gaan werken? Een startpagina, nou voor de geloof 2 of 3 mensen die het nog niet, helemaal niet weten, is dit een heel ander startpunt. Want je wordt precies met een soort stappenplan door je studiekeuze heen geloodst. En voor jullie ook leuk, we zijn op verschillende social media kanalen te vinden. Op Instagram, op Facebook, op LinkedIn. Ik merk dat het Instagram account het meeste aansluiting vindt bij de jongeren. Dus mochten jullie het leuk vinden om ons te volgen, dan zie je ook hier handige tips en trucs voorbij komen. Dus ik hoop jullie daar nog terug te zien. Mocht je nou nog vragen hebben, dan kun je ze dus vanavond of vanmiddag nog aan me stellen. Mocht je nou hierna nog denken, oh ik had nog een vraag of ik zit op de website en ik kom iets heel geks tegen of iets waar ik meer over wil weten, dan kun je me altijd een mailtje sturen op dit e-mailadres. Dank jullie wel. Nou Anke, heel erg bedankt voor je bijdrage vanavond. Heel uitgebreid, heel interessant. De mogelijkheden bij Studiekeuze ITD zijn oneindig voor studiekiezers. Dus dat is wel mooi. Ja, ik hoop dat de studenten hier heel goed gebruik van zullen maken. Ik hoop het ook. Ja, je blijft nog bij ons voor de rest van de webinar. Dus als er nog vragen zijn over studiekeuze, over Studiekeuze 1, 2, 3,
Stel ze gerust, zou ik zeggen, aan de aspirant-studenten. Benut de kans dat Anke nu vanmiddag bij ons is. Straks tijdens het dialoog met de studenten en de mentoren ook, als er vragen komen, dan zullen we jouw hulp daarbij roepen. Maar heel erg bedankt. En hopelijk kunnen we het een keer fysiek op Aruba doen, de voorlichting, Anke. Ja, dan ben ik erbij hoor. Dan ga je gewoon met ons mee. Ja, zeker. Nou, hartstikke fijn. Dankjewel. Ja, jij ook. Oké. Nou, dat was Anke Koopman van Studiekeuze 123. Pessoa que nota está bekend ainda que o website vai ter vista e pessoas que ainda está buscando alguma informação ou está dúvida de opleidingen dan se bo comparação de opleidingen dan die website também. Ok, nós temos agora aqui nós também atender tópico estuderen in het hoger onderwijs. Me quero volver apresentar nos panelistas dan para a tarde, a noite. Me quero isabong minimum mas na colega Donna, Solange, Charicia, Joan e também Serjan. Ok. Mientras vos está acendendo câmera e microfone, estou aqui com pergunta muito importante, relevante entre estudantes da Arubiano, da agora considerado estudante internacional. De caso de para aplicação na escola e para studiefinanciering, is aqui não é caso. Dus como estudante Arubiano, wordt agora considerado, vanwege de nationaliteit, estudante holandês. Verdade, wordt outra vooropleiding, verdade, wordt een voor, dus bezig também studielink, die outra procedure para a aanmelding. Door que não tem inscrever na gemeente, não tem BSN-nummer, que por fazer inscrição mas com estudante no holandês. Pero formalmente pode agora considerar estudante holandês, dus não internacional. Se tem caminho que o estudante está agora confrontar com na mesma procedura internacional, pode trekken aan de Belgische canos. Of por check o studielink também para se botar pega dentro do processo de aplicação para nos assistir por isso. Alright, essa é uma pergunta que nós haja orato. Se já se você pergunta dan em Q&A. Me quero começar orato com Donna e com Solange, nós também papel tiki riba vamos poder assim, a estrutura die hoger onderwijs, com HBO te ziet eruit, com WO te ziet eruit. Aqui que tem diferença, né? E te quer die massa importante entre dois na aqui. Com het wordt ingericht, dus kijk de differente werkvormen aan, het toetsvormen aan, com het differente nível aan conhecer. Também kijk het type de guia e sostém, kuting, den hoger onderwijs para studenten dan. E mais claro experiência de nós estudantes na atual, que um dia também komen het woord. Esse aqui é o tópico que nós vamos concentrar a repetir. Nós estamos começando um rato com a estrutura. Eu quero pedir a Donna se pode ler rato a estrutura de HBO, já que você werkzaam de HBO. Quanto anos acaba você trabalhando na Hanze? Ongeveer 8 anos. 8 anos. Dus vou conhecer HBO door en door, mientras tanto. Sim, seguro que sim. Nou ja, HBO dura 4 anos. Vou começar o primeiro ano com o propeduise. Por o propeduise, vou seguir para a hoofdfase, que dura 3 anos. Durante a hoofdfase vou ter possibilidade para correr estágio. Althans, het is verplicht para correr estágio. Na Holanda mensen porta afo. Vou ter possibilidade para kiezen minor. Dus eigenlijk die module de 3 anos que o mês por escolher vak que você seguir ou outro vak que você especializado em quizás contar na outro HBO-instelling of em outro instituto que você estudando, você mag volg vak nang para ser por credits nang.
In de último ano wordt erbij hasibo afstudeeronderzoek. Camina wordt erbij, Maria wordt erbij naar een compagnie naar Hollanda, ik word een compagnie naar Aruba of outra camina afo. E que tem problema echt prático, então a base de local que baseia de teoria durante o estudo, pode vai solucionar o problema panang. Local que pode ver o último ano aqui que practicum opdrachten aan te birando mais hopi. Dus in sentido que ja den het tweede jaar zeker nos instituut kaba bota bij hasi een soort jaar en wat een mini-stage per een opdracht circa een compagnie holandês camina bota bij solucionar problemen aan kunanting. Anto claramente que o problema não que bota haya em jaar 2 então tiki mas ja menos moeilijk que o problema não que bota haya em jaar 4 para solucionar. Pero a ideia atrás disso é que mais ligeiro vai a teoria em prática, mais fácil botar capta a teoria para botar também na mais melhor. Dus eu vou mira também para que botar sim a certa teoria não e como não está usando em prática. Sorry. Ik tuturator riba no studiante nata drenta tem a propedeutische fase, dus ora dan KB commissa. É uma fase hobby crucial. Eerste jaar ainda com abolo omschrijven. Kijk het karakter die aanje aqui. Nee, het primeiro ano, eerste jaar een ano algemeen. Camila Maria botava basta vakken aan algemeen. Kutinha ver com o estudo, pero que vai menos deep den parte que você estuda p. A ideia atrás está com o despeste vou procurar isso se acaso vou decidir que o estudo que não está para mim vou switch para outro estudo e dus especiaal het algemeen. Lokaal que você vê também é eigenlijk ano caminha estudante por o actie é echt se estudo é echt pas p. E também com a escola também tem a acção botar passo para o estudo. Dus eu tenho que demonstrar para vocês, demonstrar na escola que vou por handle o estudo. Tenho que passar no salto local que nós chamamos BSA, eu tenho estudo advies. E sei que eu tenho que diferenciar para a escola, eu tenho que haal x aantal credits. Na nos instituto é 48 credits, eu tenho que haal minimum. Em total, o primeiro ano é 60 credits, mas os primeiros ribachit, dus die 60 nee, na nosso instituto eu tenho que 48 de primeiro ano para prosseguir com a opleiding. Se eu menos que 48, eu vou por aí bem estudo advies, porque sei que bem que eu tenho que buscar outro estudo. Pero eu não sei preciso como isso vai seguir para next year, para sobre que o parlamento holandês não também está decidindo se não vai seguir com o estudo advies ou não. Pero sei no caminho que estudante não vai ter advies mais. Tem que a escola, mas tem que conta que a escola não vai pôr outra regra não. Em outra para ser streng ou para ser facioso, pero também para proteger o mês. Pessoal que já tem estudante que diz não, me quer seguir toch, e eigenlijk wat ook estudo não está passo. Então, uma pergunta que eu estou tentando que dá na dona, pergunta se o halvo propedeuze na HBO, por switch para WO? Sim, ora como propedeuze vou switch para WO. E quizás colega Solange por vai mais arriba essay. Ting wij ook portar por certo extra vakken aan komen samen, maar in principe vamos por switch probleemloos voor die HBO para WO. Ok. Sim, depende do estudo e vak. Se você está fazendo pedagogia HBO, então você vai na UPI, você vai fazer pedagogia na universidade, está possível, mas se você escolhe para fazer outro richting, agora tem viajar. Não está sendo fácil para fazer para fazer o start em nada. Correto. Sim, dus depende do gebied, zeg maar, estudo que você escolhe. James, portanto, bom para explicar também, porque nós estamos papiando de credits, né? Sim, e pergunta que Nancy explica aqui com E6 e conta calcular isso aqui. E6 que menta credits, e credits eigenlijk, wanneer studenten een proactieve stage, credit ongeveer 28 horas de estudo. Dus se você tem, por exemplo, vak, que consiste de credit, que bem, então bisa que botem ongeveer 28 horas, botem com hinka a ding. Essa inclusive colleges que você vai zelfstudie e studie para tentamen. Pero, por exemplo, se botem vak de 5 credits, eu te bira 5 via 28, então essa vira aantal
horário, não, como tem com rinca, tem evac para por halen. Correto. E isso aí está incluir turcos em princípio? Sim. Isso aí está incluir colleges, está incluir practicum, está incluir group projects, turcos. Isso aí está incluir in je. Dus a base de credits não, estudanten dan portem uma ideia também como complicar evac lo porta. Ok. Nós também um rato agora na WEO, diz para finalizar a parte de HBO, nós aponele arriba para sobre nós está dando feedback de estudantes que aplicar para HBO opleiding. Ja, a escola está chamando também as máximas Universities of Applied Science. Dus ten em conta que HBO agora aqui também chama University of Applied Science e WEO está chamando também as Research University. Solange, vou explicar-nos um pouquinho de opbouw, a estrutura de WEO? Sim. Bom, daarmee komt ook het grootste verschil entre een HBO en WO, dat een universiteit wordt opgericht eigenlijk pas onderzoek, omdat een HBO wordt maar gefocust op het beroep, wordt bij oefenen, dus bij studie. In tegenstelling een HBO naar universiteit, waar bachelor bestaat uit 3 jaar. Maar nu op também cada ano die bachelor fase dat 3 anos. Omdat ik op propedeuze, meneer collega Donna abisa hoorei, wat hij algemene vakken nou, wordt dat dus ook in de volgende sheet niet bij iets dieper erop in, dus we met een overzicht moet explicar melhor. Na universiteit, por exemplo, dus wordt in 3 anos para o bachelor, omdat ik na HBO wordt bij de klas, zeg maar, die jaar 1, jaar 2, jaar 3, te acaba na universiteit. Tem mais keuzemogelijkheden, omdat ik portaria no eerste jaar boto começa com 200, 300 estudiantes e gaandeweg boto mira que o grupo tá cambia, passou estudiante não tá se outra keuze não. Coisa belangrijk para mencionar, quando nós estamos aqui na HBO, boto estágio, minor afstuderen, na universiteit, estágio não tá obrigatório. Denbo derde jaar die bachelor fase, denbo semester 1. En bo primeiro semester bota haya a mogelijkheid para een minor na bomesa universidade, minor na outra universidade na Holanda, pero também vou escolher maneira de vir para exchange, buitenland studeren, omdat ku bo vai half jaar, por exemplo na Itália, omdat ku bota vai hasi minor of bota stel pakket samen, ku bota vai na Itália. Of op escolher para internship. Correto. Dus met keer is zij heel kort, zeg maar, de differentie onder nós bij de universiteit wordt in 3 anos en HBO het 4 jaar para o bachelor. Sim. Ponto importante me querer para mencionar, Solange. O estudante pensa, ok, depois como acaba meu bachelor, me tem diploma que me vai dentro do mercado laboral, mas eigenlijk is hij nota caso. Dus a verwachting está que ora acaba meu bachelor, bota seguir para master. Sim, vou acaba o bachelor, ja, vou vai trabalhar, pero não echt wordt opgeleid. In de boting é base, zeg maar. E sendo ora vou pegar o master, vou verdiep mais dengo richting. Juist. Dus voorbeeld, por exemplo, dokter, vou virar dokter com o bachelor. Vou conseguir estudar o master, depois vou specializar e ora vou por fazer trabalho de dokter. E então na HBO vou pôr stroom uit bij het mercado laboral met zorg. Sim, klopt. Dus er is een groot verschil inderdaad com a bacheloropleiding. Sim, pues lo cual como te va na HBO tá curso não somente nanta se abo teoria, pero nanta se abo skills nan também, né? Dus tu skills na como mester por exemplo, doen conversação echt business conversation or advice conversation of presentation, tu sai bota hora getraind na HBO. Sim, want hij heeft maar beroepsvaardigheden en na universiteit maar academische vaardigheden. Een slide speciaal onder que nós tínhamos verschillen, me quero bem sei. Ok, sim. Para ilustrar sei, o único coisa nós temos para pergunta 30, que está relatada na prometa, Mr. Hall full 240 EC of 80 EC para o gradua? Sim. Sim, para o gradua. Sim, correto. Klopt.
Se não hale facna, não por graai o diploma. Não. Ja. Se me quer estudar para gemleraar, também é aqui people assim na HBO of WO. Segumi, lerarenopleiding of Tudo arriba nível de HBO. HBO, sim. Se você estuda em sportkunde, eu vou bij master bij parte científico, eu vou bij WO, pero se você echt als concreet gemleraar, vou bij HBO, dus een lang mesora, met een paar estudanten die que caibou de mim, que estudando para gemleraar, voor die dan voor mij aan en ja, acabam dan bij voor stage na school dan para dus eu ja, se você está echt com passion, HBO tá em ruta. Tem algum leraaropleiding sim, ook tem bijvoorbeeld academische PABO, tem diferente leraaropleiding que você volg op WO niveau também, para ser mais atrativo para VWO'ers dan, segundo para 30 enseñanza, pero geen leraar específico segundo está ALO, não? Ja, correto, sim. Ok. E talvez tu assim tem mais perguntas? Sim, me dá uma pergunta over PhD. Sim. Para continuar na final, PhD, lo meeste passaria WO Master? Sim, klopt. Maioria viaja botar assim 2-jarige master, omdat in het tweede jaar botar assim onderzoek. Ora borant AVC, por aplicar para PhD plek na de universiteit of naar andere universiteit, omdat ik botar bij lange periode assim onderzoek, schrijven artikelen aan, etc. Para o mestrado WO Master. Bom, mas de boa, então tem outra pergunta similar que eu poderia se depois de HBO Master para promover, então se gosta de doctorate, mas em princípio mirando que é foco está riba research e exigência segundo WO, right? Sim, wat dan mira que paar die HBO Master está dando a possibilidade, pero mais pouco. Ga er maar vanuit que via die WO Master. Ok. Nós temos slide onde die verschillen die mais importante, tem algum coisa que você highlight ainda para die aqui? Não, me quero local que é importante, tá? A diferença importante não se explica acaba com HBO tá mais tanto de research, agora sai na focus, na botar para na HBO, já também focus começar de research, pero mais tanto de desenvolvimento e bom mesmo como pessoa. A como tá de primeira área e que professional boquer sali ou bocava, que sou de professional boquer tá quase que as boquer bom mesmo desenvolver ainda tem gente tá 30 este jaar com não comunicar tremendamente bom, pero com não por exemplo não writing skills mesmo desenvolver, então esse botar hinka dembo plan want botar para pre cubo studieloopbaan begeleider como por desenvolver bom mesmo riba esse fuera como tenho desejado mesmo naturalmente bo kennis e teorie não que também é importante. De bom para mencionar também para duidelijk voorbeeld dat na HBO wordt de praktijk gericht, dus er bij praktijk, want bij een organisatie, wordt daar onderzoek, je moet doen een advies, sendo que na universiteit wordt bij haar onderzoek. Dus wat we ook zien na de universiteit wordt dat kennis ontwikkelen, en aan de andere zijde bij een methode. In HBO, of wordt HBO opgeleid, en methode wordt bij actie in praktijk te functioneren, kon het al werkzaam, wordt meer uitvoerend bezig, in tegenstelling tot universiteit. Correto. Ok. Mita bij u raad, we nós bij u raad een structuur, inrichting die onderwijs, planning, etc. Você tem algum você dá para exemplo que dan que quer ler tu, se começa aqui tem exemplo de dona para o HBO. Ja, correcto. Aqui está, por exemplo, com nós opleiding de Finance and Control te gaan in outro, que é a opleiding bedrijfseconomie. Studenten ons bewaken é primeira área, het consiste de eigenlijk 4 partes, na parte A tem 4, na tem blokken. E cada bloco tem de 5 credits, 3 vaak de 5 credits que você trabalha budget. Eigenlijk tourblok tem group project que você trabalha budget, dingen para mim aí, antes aí tu project dan gewoon que award desse jaar na school mes. Voor die 2 áreas, você vai com nós tem project que tá solamente que tá echt para fora de escola, que você vai de organização a solucionar problema com outros estudantes, você ser docente, você vai trabalhar budget. De 3 áreas, você vai com estágio, semestre largo você com estágio. Tem estudante que vai Aruba com estágio, tem estudante que quer Holanda.
Ik denk in blok 4, het ultimo aia, dat ik keuzeruimte. En dan ook meer sportschool, meneer de collega Solange explica dan hebben we ook meer sportschool. En se você has een minor internacional, of se você has een combinatie. Por exemplo, tem estudante que dizem, hey, me quer especializar-me mesmo em IT and finance, não tem uma extra vak, que te especializar em tecnologia, etc. Ok. Nós temos um exemplo também de WO, die bachelor WO-opleiding, Solange? Sim, dat klopt. Is aqui está bedrijfskunde, bachelor. Maar neem maar bijzonder na universiteit bij bachelor dat bestaat uit 3 jaar. Aqui na Mopoac, cada ano botin 2 semestres. E tem universidades que delen lang semester também de periode. Lo qual te caso aqui na Mopoac botin periode 1, tem parifactor na periode 2, 3, período mais chiquito, etc. E tem universidades que escolhem para dizer, ok, não, nós temos semestre, botin 5 vak, então teco januari, e 5 vak não kubota. Correto. In geval aqui botoak inderdaad, eerste jaar en eerste semester die tweede jaar botoak toere vaknaam, algemene vaknaam, botoak por ejemplo in periode 4 jaar 1 marketing, botoak comienzo de jaar 2 vak die accounting, vak die finance, strategy, etc. En dan botoak pas de tweede semester die tweede jaar botoak om se escolher vaknaam. Maioria viaja para publicar com enamba como se escolhe por ta especializatie kaba. Sim. Então, den jaar 3 mas com na HBO, bo pro semester, bo tem mogelijkheid para behazen een minor of maar meneer maar visa kaba na mesma universiteit of na outra universiteit na Holanda, pro também possibilidade para vai fon. Of hazen een stage, se aceita bo ervaring com boketing, mas se hou rekening se met incubisa se botin gana de bij de semester 1, dus de maioria viaja bota bij de eerste semester naar het buitenland of wat versie algo, hou rekening mee kubo in ieder geval botin ku hal bo pay, e botin ku hal eigenlijk bo vakken die eerste semester die bo jaar 2. Pakiko, pas ora ku bota por exemplo op exchange bono por volg e vaknaam comporta bono ahal. Waardoor ik een studievertraging. Tim jaar had studenten aan te kies bewust ervoor, pas dan kan je oké, ik neem mijn tijd, ik kan rush, ik kan naar het buitenland, etc. Maar toch dat algo bon, pa hou rekening mee kunnen. Dus dat 10 universiteit, 10 als eis, kubo 10 kuhal turbo vakken aan die semester 2. Pa evitar kubo een studievertraging. Dus is zakita, ja, even in het kort, een duidelijk beeld hoe het eruit ziet. Wat differente kolommen nemen bisa, vaknaam verplicht, keuzevak, vrije ruimte para misvul en e nós estamos também que tem oranje balkje, zeker para honors program para studenten en goed bisa. Ik ken maar uitdaging tijdens mijn studie. Honors program ta bieden. Wat ik zei, massimaal zo no, denk hoger onderwijs. Studenten dan kun je haast toch met een honors project. Klopt. Zeker ben capable studio, se bachelor WO of bachelor HBO, ben moet hij een extra certificaat, kubo ahasi extra vakken riba e programma normal. Sim, também als extracurricular, denk ik, die we cijferlijst. Ponto de atenção rato para estudiantes dan que está sendo pergunta dan over die comparação de opleiding, qua opleiding também ho aqui aya. Se por assim na holandês, a teoria senhora Anke Koopman também por ajuda bosso com contexta. Dus alle studenten die vragen hebben over studiekeuze, vergelijking van studies, welke studie is nou het beste, et cetera. Ja, dat is heel moeilijk om daar een duidelijke uitspraak over te doen. Want het is toch iets heel persoonlijks, bijvoorbeeld wat jij belangrijk vindt. Maar ik zie heel veel vragen in het papiermento over studiekeuze. Dus graag of die vragen ook in het Nederlands kunnen worden gesteld. En dan kan Anke ook meehelpen met het beantwoorden. Ja, of in het Engels, James. Of in Engels kan ook, inderdaad. Engels kan ook. E também orato na seguinte e que tem que orato que tempo nós sabemos não vai que nós começar a pouco lá também. Sim. Die technische challenges dan.
een keer lagi estudianten dan natuurlijk daarbij aan het woord. Diki dan, kiko boske highlight, sowieso nos conoce colleges, tentamens, you name it. Het is gevarieerd, denk hoger onderwijs, comparado com lo que alumnos dan acostumados met voortgezet onderwijs. Sí. A mí lo visa, ya que nos tempo está cortico, lo cual me quer pone aandacht om rato riba jeku toeropleiding, ting dan onderwijs en examenreglement. A mí te visa, wake como rechten en plichten aan ding, reglement, wat je informatie over die doelen inhoudt, die opleiding, en wanneer dan komt tentamens aan te worden afgenomen. Con largo, behaalde cijfers natuurlijk geldig, herkansingmogelijkheden aan Kubotin, etc. Dus het is heel belangrijk dat we kiko te paraden in onderwijs en examenreglement. Correct. Om bijlagen die maar in ons tabie dan een studiegids, omdat Kubotin ha je course description, dus voor ejemplo wat bij studia business analytics. Denk aan studiegids, wat je volledig omschrijven die kiko te doel lang, kiko te cijfer, boekenlijst, wat wordt getentamineerd, quanto cijfer, en niveau die vak, etc. Anto bani is studiegids, wat die elektronische leeromgeving, Blackboard, in geval de Universiteit Leiden, Brightspace. E nós temos registratiesysteem UCIS. Me pedi estudianten na zometeen, portanto, na deel even naar UCIS en naar Blackboard. Explica como te registrar para tentamens e para werkgroepen sobre. Isso é heel belangrijk para não olvidar que na universiteit bom mês tem que canal bom caminho e bom mês zorg para botar ingeschreven para tentamens op tijd, hertentamens e também werkgroepcolleges. Dus not automaticamente começar, volgende semestre meeting tal e tal vak, die werkgroep hoor college, automaticamente met de bijdrage. No, moet ik schrijf in van tevoren. Juist. Het is een deadline, we nog hou rekening mee. Ja. Juist. Bem difícil. Ja, zij te conta também vooral para se me mira para working na comité vestir de voorzitter examencommissie. Corda schrijf in het tempo, bom mesmo schrijf in para voltar para tentamen, se bom não schrijf in para tentamen, bom não para tentamen. Correcto. No, bota llega na porta, anto não precisa fora, bom não tá lista, anto bom não por dentro. Dus zij te hoop importante, anto toda informação em bota haie de na HBO, maioria we hebben een studieloopbaan begeleiden, kuta meneer op compareren met een soort mentor, kuta ajudava de primeiro a para find your way. E vooral zorg voor Blackboard toekomsten wanneer we een course die Blackboard als dat een voorbeeld komen tentamen te ziet eruit toer stof planning toer si van kiko precies en de expect die bepahasie etc. Ik denk dat het importante para studenten realizar ja eigenlijk voor die day one mensen zorg para explorar e Blackboard e zorg para compreender com o sistema te hincando outro. Porque costa na mesma esteira na mesma responsabilidade. E de que era outro bom momento para hal estudante dan erbij para ir punto dan kita mention experiência. Ja. Banjama welcome na Charicia, Joan e Serjan para join us para conta também over die kunnen te ervaren toerisaki. Vita keren futuro studenten dat hoop interessant in die bozo hoe dat allemaal wordt ervaren. Vita kubisa rato ku so vita kora de ons voorbespreking. Vita kora Joan tapapia over die como te visa como te ervaren colleges dan vooral het tempo die colleges dan hoe conta nós om tigi sei. Buon tardi henne. Dus mijn naam is Joan en ik studeer na Delft, pero ook na Aruba. Ik studeer in Applied Earth Science. Anto, se loka ma expect die studie taku, ta hopi zelfstandig. Ku na mesta bisa ku putin ku studia 42 horas pa simang. Dus aunque putin ku kita e colleges na putin, pero toch eta basta hopi, pero sei mi tota expect. Pero lo cual mi no tota expect is ku ik quantiteit die hoor colleges ku nog online ku sai ta
basta tiki eigenlijk. Ja, nota tiki, pero compara com local maar expect en nota mane bota by school e bota by les ting les 8 horas tras outro. Essa nota assim na universidade. Dus nanta echt mane tunabo e tempo também para hasi hopi self study. Paso essa nang tam local nanta indica. Correcto. Anto também durante lectures nang ta mais ou menos 2 horas pero também ting kuta 4 horas. Claro, anto mane boting break nang também entre essa nang claro. Pero nível que nang ta papia durante lectures nang e nang ta pas door die slide nang ta basta halt echt ting let op bono po mane pega sonho fala paso. Wa permanent die slides bom pise sei. Dus lo qual a metà si ta slide ta passa com da base importante, depois me sale então sa com redigir. Anto porta mientras man me escuchando mientras scrivi un tiki tambe, pero spesso che ora lecture acaba mientras scrivi turcos de mis schrift matches. Anto pa mitin turcos de mis schrift, pero lo qual nang ta tamita si bono ta letto of si bono porta tota presente. Nang ta record tour lectures nang popo gewoon wakke back tambe, se sei tamita basta ci. Mi po ayan din sa ko ayan din na sa ko esa in hopi chill, pero ko é único nadeel tá ku bono ko hasibo pergunta na live e ore. No, essa tá bem. Sei mita e porta zona van hey okay, awe minuto vai lanta trempang anto awe minuto mita vai work e herhaling maneira de bisa. Pero mi consejo tá se vou por tu a disciplina de pop na live e recording tá eigenlijk pas se acaso bo não compreender pida ou bo aqui pida e back para a herhaling, pero eigenlijk não necessita vervanging e não precisa reemplaçar live lecture. E também me tenho que visa que segundo door die corona kosten worden of pre-recorded of opgenomen, pero dat zien que sempre kosten wordt opgenomen en je kan het 10 keer terugkijken. Dus als de situatie hoor ik in bepaalde dingen wordt aangepast, waaronder kosten wordt opgenomen of van tevoren opgenomen, pero normalmente tot hora is het caso. Dus betekent que está bom para a onderwijsinstelling, boa opleiding, se é het caso. Correto. No turvak. No turvak tá assim recording tampouco. Dus echt. De caso Johan, so diz me também na outro nang também turbo colleges nang awakita online. Dus als je nou bijvoorbeeld porta naar Aruba, como te ervaren zij? Sobre agora que a verhouding online e fysiek tá hopisquei. Como bem está ervaren? Sì, nel cominciamento, desde ero iniziato na Holanda, sì, tota maneira laf, passo na Holanda mi biva arriva mi mes. Dus eigenlijk die bijna bota bij pafo, passo botinge les nang. Dus pensei me pur ba hasi outro konan tame mientras como ting les so paso me que vai pa foto tame sino me ta com full dia de mi câmera me anto sei não te gusta tampoco anto com online les na cominciamento da bisma des laf botava bo que traha mi nang novo pero botava solamente wak na ribbon screen yes anto sei ta laf pero aceita eigenlijk hoe sim. O disso aqui nós também, você Amanda, nós você roster, você tá forte, mas diz você por lichte sei tu e explica nós também como tá manage o tempo, não? Como se manda se right, sei que é top importante. Me quero check o rato com Serjan a você tem algum physical lesson of tu costa met online de caso? Oké, well, para mim, dia se me tinha esse manco, tá eigenlijk fysiek. Dus dia soms er bij school, para topo com outro rang, ga je les die land die klas, en to, ou me po interact com outro mundo não. Dia você manso. Pero, net me mala suerte, me dá essa notícia ayer mês, mas tanto no estudante, de nós, je vrouw não combineren hoor aqui, docente não tá malo, pois não tem hoor aqui para nos les. Que sei que bem, é o único dia que eu também tinha semana, também mover a equipe online. Pois, que é importante também, of que você acabou de dizer aqui, tá com de tempo difícil aqui o corona, estudante não está hobby flexível e é assim maneira adaptar.
compa, bamisa, compa dus, maak mee, of compa, bosa, kami mo rotina, of kami mo mes, of mune, kiko kung mister de mo schedule baroso, bom se posinha adaptar, cambiar para o passo. Mas está flexível, wanneer wat dat is. Bom, está flexível, para sobre a hora que cambia o cliente. Dia é para riba, vamos ter meeting riba Teams, dia é para via Zoom, dia é para via outra maneira. Dus bom, está flexível, como estudante que não. Bantir vista mesora riba bo rooster. Nós temos aqui dan. Apa tá sendo psicologia. Para mim, coisa que tá valor, me querer hobby estudante, tá o que sabe bisa ombo, e tinha jamás líder, e geração, não, e geração se botin les, já piano botin líder, do chibida. Bolo querer, sim. Duração. Como é tá de prática? Ligt-nos tu is aqui. Ok, well, botou aqui o outro working e botou aí tá, mane James acaba repetir, jamás já vieram minuto de les. Pulbashi, bolo pensa maneira hulu. Basta bom, toch? Ou botar o adendo de luna, já não são e já é similares. Anto, toch que direm que les mês, não tá pare hora só, não tá largo. So, botar por um mês maneira, ainda muito cheio duro, toch? Pero não ganha o mês. E o importante que não tá com na way of também botar para way e HBO, zelfstudie spelen rol hobby grande. Dus na banden die gewoon te interacteren aan de les met de hoorcollege en docenten of studenten, bo ting hobby opdrachten, hobby literatuur, tot zijn publicatie na banden zijn. Dus si je wilt keep up que zijn, je wilt doen gewoon na banda die gewoon echt la top de les, meu visão, bono lo por vamos keep up cultura expectations aan current niveau. Maar je dan bisa orem é tempo comparar com VWO ou Rabo, colégio, whatever, escola que está na rua, a hobby mais alto da Orobin Hulana. Então, me seguro que o hobby estudante não está op de hoogte disso. A mim mesmo me sabe que tampouco não está. Juist. Pero se não swak é aqui, não? Quanto hora você bisa botin les pasiva e quanto hora banda de sei ainda você dedicado ao estudo. Dus como é verhouding tá besides essa aqui, que nós estamos aqui, que você dedica ainda per week, vamos dizer? Ok, vamos dizer para jaluna hora aqui, me tem dois colégios de norte e 5 pois dentro bota home, bota base da tende, full action, a mim importante para o estudo literatura para mim que sei, se tem o hobby, dembo colégio não e workgroup não. E nanan já acaba 4 horas vai, sei melhor mais seguro preparar para seguinte woensdag goed bini, so antes seguinte dia de março me noting les, toch me tem huiswerk of me die opdrachten na banda como preparar para seguinte dia goed bini. Pois já março me lo mais além trabalhar opdrachten que me este hace para já não são, e vamos fazer durante 2 para 3 horas, ou se tem opdrachten, ou na banda não vou ter literatura, pois na literatura me lo toma e essa parte que mais lá me observa, so yeah, lesa. Pero é tua parte é importante. É tua parte importante, correto. Dus não esquece, por favor, lesa literatura. Sobre é importante. Me lo visa ora é vamos a gastar outro 2, 3 horas de literatura, para o seguinte dia trovo preparar. Ao woensdag mês me tem somente 1 hora, não, sorry, 2 horas de werkgroep. En aantal una bota interactar com outros estudantes não. O colégio bota interactar somente a com docente, assistente, that's it. O workgroup sim bota interactar com outro estudante não. Okay. Anto, e nanto meta 2 horas para me bisa. Desde já webs para me sa para me lo considerar me dia mais bisa. E nan meeting normalmente se tem dia com me tava escola mês para a ILS, desde o docente e o estudante não. Anto para mim, dem block-in, tu já vês me tá tudo cada semana. Pois na banda de ler, de fazer literatura, tu recém me tá bem ler com tudo, como me tá sempre para cada semana. So, vou imaginar que mane tu reconhece que botico como essa plan, tu reconhece que botico mane traha certo tempo para não como tá enganando de outro, para sobra é tempo do hobby alto. Sim. Então, tinha uma pergunta do Drente aqui, tá resta tempo para fazer side job? Para minha área, é recomendável ou você pensa?
Não A tem mim tempo. mesmo, yeah. A mim Então, a mesmo, Charisse está sabendo que a mesma não tem tempo. Kiko tá boa experiência, botar esta tempo, vrije tijd, zeta para trabalhar ou algo outro. sim. Fac também, dus era o especial em alles, então especial, but sowieso também muito vai querer trabalhar outro icone, pero sowieso sempre tem tempo para poder socializar, para poder sair, comunicar com o outro, sempre tem tempo para isso. Pero vamos saber como tempo assim. E quando trabalho, a minha pessoa puta, já, me gusta trabalhar na rua, me dá tem side job, me dá trabalhar tudo isso aí não. Pois um bem que bom, é o ideal tá para mim um trabalho, me trabalhar trope, so, já, costume mesmo mesmo. Pero per me aia ma decidi não assisei, diz para tu me tempo para me pôr settle in, anto hai bom costume no país e cultura, com bom feel, dus se mi conselho tá no rush. Correto. Muito bom. Então, a última pergunta, Pablo, nós também diz para o roster de Joan também e Sudi Charissa. A botasse psicologie, então psicologie tem uma opleiding com selectie. Dus is aqui uma opleiding números fixos. Como ervaar full e processo aí? So, vamos aplicar, o que trempang? Well, minha experiência é que eu vou aplicar de trempang, é verdade. Mi não te ganha, vou ter que ler bom parte pele, agora que isso aqui tá full algo que vou acabar na escola, vou estudar algo novo, vou ter muita experiência tocando o que precisa com o telefone. Então, a base de solamente que eu abo assim e também o que me interessa de empaque e bahasa na banda, vou ter que preparar o mês com tudo para opleiding aí. Se estou nisso, é espantável. Dus in welk caso é de centrale selectie dat een toets como estar a trabalhar para por adrenta? Correto, dat een toets online, se me notar multiple choice. Anto na mesa a dinâmica stuff, na dinâmica dus na sabo que wake calculation aqui, botar slides aqui, isso aqui de literatura, depois botar tanto tempo para ler, isso aqui de datum, o é tudo semestre hora para tomar lugar, botar subir online e botar time slot para trazer de hora aí para hora aí. Maar comandei. Ok. E diz, para curiosidade, nós temos estudante aplicar para decentrale selectie, para números fixos opleiding. Você tem plan B, em caso que não hale tudo, como lo hace? Se não logra treinar a psicologia? Se não logra treinar a psicologia. Well, me tatin, já, mas tudo de hobby quando problema como é para psico, não é isso? Pero, me tata me aplicar para psicologia em duas diferentes universidades. Me aplicar para Leiden e para Radboud. Pois, se me não make de hopefully não make it de outro. E se me não make it de outro, não make it de outro. E, pero, dank Deus, ela vale me, então, me make it de dus ela vai. Muito bom. Não, danke para a explicação, Sérgio. E contente com o Mike está trabalhando também. Como join us. Que espera se entrar. O Gis tem uma pergunta também para mim. Quero para o rato riba o roster de Joan. Joan tem roster bastante. Sí, anda, aunque comparar com mi amigo que está assim, outro estúdio na TU Delft, die me eigenlijk baixa light, eigenlijk comparar com isso na niche. Sim. Essa aqui nota do hendes mesoras macro vai ter Delft ora. Não, essa é bela. Anto é cospiota com dormita na Aruba, anto é 5 horas de diferença, des que não 10 horas e 45 tá, é tempo na holandês, des mita Atlanta, tibia 5 horas ou 3 horas maruga para les. So. Anto, sim, des que não muito vai ture coluna kuta sama beren, nang ta gewoon lectures, dus mita gewoon follow lecture nang. Anto que não muito vai toevallig com binha tá midterm, dus bambisa sai tá com overhoring. En zij conta para 5% di final grade. Anto iba Jabiana botawaku eta ding preto, of preto, Cora. Paso botawaku bopor by school, pero non nota recomendé. Paso door corona anto ting basta hindi ko ta asi opleiding ki dus nang eigenlijk preveni pa ting asi nang opihena riba campus. Dus lokal lang ta asi ta tamil sowieso pa isu nang kuta ding quarantena. Então, assim, online lectures também arriba já Jabiana. Ok. Isso não está assim. Maar não tem nenhum dia que você bisa sai me poder dedicar full na sua estudo dia livre, bijvoorbeeld, in caso. Sim, essa é sim tem dia ban bisa riba já webs. Então, essa toevallig que não já mas ting midterm overhoring, pero
mas tanto que ora mita mane já wave mita kava bandi setori mei of 8 giorni mita kava ku skol kava dus essa é tempo arubano. Ok. Pero dus ora miting full dia ainda pa assim outro conang pero também para skol claro. Pero normalmente después que ora mita kava ku election na mita by trumi rat pa porta 2 horas pa high energia back. Después mita assim mi studia nang se mita consegui studiar mita assim outro conang tá. Juist. Alright, hobby bom. Sharicia, nós quer para você share o que o rato vou ter corta apresentação para nós, não? Assim que tendo em conta o típico é tempo. Sim. Para nós também que ler o que porque assim. Sim. Ok. Well, bom tarde, turgende a trove. A mim vai papi tocante de mim mês. Mi schoolweek, mi vida social e retornando com me encontrar aqui na Holanda. Dus a trove voorstel, mijn naam is Sharicia Hasham, ik ben student communicatie na Hanse Hogeschool naar Groningen. Ik ben Anja. Oké, so mi schoolweek, mi também mostra você mi rooster, pero diz coisa que não tanto tem Anja aqui de minha sociedade minha opleiding so, pero normalmente na Aruba nós estamos acostumados com tursi manta mesmo coisa. Well, de minha opleiding zijn outro caso, tursi manta cambia, dus die via coisa também online e tem 2 dias para simang fysieklas. Dus ik daar simang meeting gewoon jaran song liever e basically já web staan met de liever, mas dat is 1 hora de gewoon Q&A se você pergunta over die aantal vakken. Pero sendo que men tampouco como te gewoon queda casa, anto chela, anto drumi. Riba jaran song, mitas essa parte de minha vida social, onde me lo vai riba je. Pero o dia aqui já ransom tá echt dia para mim tuma para mim escrever samenvattingen e para preparar mim mesmo para fazer a pergunta não riba já webs então já biar me ori meeting voor dia fysiekles já biar na cita gewoon het een weekend que men já biar na cita de visa já sabe back ja aqui na mesmo course multiple rooms que men como lessen da fysik então Blackboard Collaborate que men kommer läsa online. Det staan bij turjaran song jobs gewoon liever. E essa aqui tá ahorita bira já mars e jaran song liever. Dus essa aí tá e cambio nan kuting ding mi schedule. Mi schedule toch wel tá basta chill, pero mane Joan e Sarjan tá bisa promeco tour behoor colleges, werkcolleges, bo echt messer tá full preparar. Passo senão, não está papiando de tema e a bola tem na mão wat que não está papiando. Correto. Aceita a verwachting, dus imaginar que na Aruba wordt het show up les. Dus a teoria wordt bij entender de que se trata, pero a verwachting na ambos hebben ook hoe outa, hoe wordt bem preparado, hoe neem door te kostkaba. Sim. Esse aí tá struggle como por aviso para na Aruba me com 30 classe então ok a onus também sim aqui como mestre está pero aqui na habe eu bo mestre sabe está para mim como 30 las e botar hanya bo roster de simang caba dus cada simang adelantado por preparar como simang tá mostra e que eu também voorbereid bo mestre baje que minha vida social, ok, está aqui não tem minha vida social, mas me diz que era mostrar bolsa algo que me dá dentro de minha opleiding. Door que me está estudando comunicatie, eta hoop onderzoek também, então vou me estar criatief bezig, dus minha vida social tá aan me tá criatief bezig. E hoor is aqui een infographic como me estar traga para minha opleiding, namens die vleesvervangers dan milieuvriendelijk. Okay, ja, zijn dat een presentatie per hele actuele onderwerp. Ja, zeg ik dat een infographic, Anto, riba jaran sombo so por waco, sei to mi dia comita full liber, pero ori jaran soma forma parte di dus bibliotheek na Groningen chama forum, dus mita forma parte di gewoon een coaching team onde kuno sta build robots, programmeren, en to sei to just ami. Viendo cultura instructions para por build a robots na meta que era correr para maluquita. Leuk. Nós temos assim webinar over die essay.
Yeah. Next time. So sí, aceita mi vida social basically. Anto, yeah. Aceite. Anto, un día reto nan que me encontrar como un estudiante. Mas eu toch wel maar welke pergunta abindilante si estudante na Aruba tá internacional. Basically, não está internacional. Dus não tem mais que nós tem passaporte holandês, nós estamos em BSN, pero não está wak gewoon como estudante internacional. Dus meu primeiro reto tá com ora mi primer dia me avisa hallo, mi nome é Charisia, full entusiasma, mi te di Aruba, e de nanka mi mentor aqui Bram, en tot allemaal Aruba, de een Nederlandse opleiding. En toen ja, ori, ja, maar dus we zijn sa onderwijs naar Aruba tana Hollandees, keer men, je moeilijk en ja, no lo baita. Pero como, se você pondra me como te preparar mi mens erover de saki. Mi scolta biedt aan extra Nederlandse lessen para studenten met een niet-Nederlandse achtergrond. Dus door jamars, mita forma parte de lessen aqui, a base de saki, mita wak series, mita undercover, actually te ding Friese Nederlands. Dus mita compreender, pero no echt hobby. Dus we zei. Oh wow, dat doe je hobby na sério, Charissa, hobby bom. Dan tinha ore andere titeling, que também dat opdracht die nos extra Nederlandse lessen para lezen. Je vrouw me oké, was mensen wat nieuws, maar allemaal toen mij maar dingen leuke part para wat series. Hobby bom. Correto. Me aí sai também Charissa, obviamente me aconselhar como mentor estudante na Aruba tá apontar mim não tem dificuldade com holandês, então me tá explicando com o tempo que tá tem somente tele Aruba com RCTV beneficiou, mas sim espanhol. Tempo passado. Tempo pero mas sim espanhol do WAC, RCTV e beneficiou, sabe, sensacional, etc. Então, assim me explica estudante na Aruba também que se acaso não há curso para Charissa, suerte de há na Hanze, me explica não WAC série van Netflix, então assim, para mim inderdaad com ondertiteling, então depois botar aqui e ondertiteling, então lá não com holandês para WAC, botar compreender e WAC news, news tem duas vantagens que botar aqui na al tanto de local que está sucedendo na Holanda e que o povo viaja também tem back ding e colleges na. E itu ajuda a desarrollar o holandês na nível que o colégio não também mais smooth. Correto, correto. E para finalizar, aqui não é somente para estudantes, não, ja, sowieso sei que para estudantes que vêm na Holanda, pero me lo quer lago tempo atrás, bijvoorbeeld você por sair na priva hogeschooltaal, se você tem echt hoop dificuldade com holandês, eta ja 55 €, pero dan again você bezig te invest in o futuro. Ja, is aqui tem um website onde bota assim a gramática, zinsconstructie, alles en nog wat. Dus is aqui um bom website para se você echt struggle com holandês e lastimamente bona por uma opleiding na inglês, dus bolo mestre volgen na holandês. E na final, me diz que acaba com tip para tu rende, это bisa put yourself at the top of your to-do list every single day and the rest will fall into place. Awesome. Pode investir no futuro, dus ja, assim e não larga gente algo diferente, depois botar estudante internacional, de seguir puxando, turcos lo vai bom. Tremendo. Hope dank Charissa. De nada. Hope leuk. E te querer nós ninguém dá oportunidade ainda de estudante dan para dar tips, Kiko dan tem como consejo. Even kijken, me tenho share screen. Não está ok. Alright. Pergunta sobre mencionar holandês. Com Sergio e Joan da ervaren. Joan a estudar em inglês, Sergio a estudar em holandês. Com aceita vanuit boa vooropleiding que estava na holandês, ook in nível de holandês, de meu caso Sergio, e ook switch para Engels. Weer Joan? Ja, itu ya bro. Eigenlijk, kami amaker na conhecimento ito ba ito mas duro. Paso, honestly, mi inglês não total assim bom, pero toch ito fal me hope, mas catch up bastante. Anto, eigenlijk abo mita prefera mais em inglês comparar com o holandês. Correto. Tá, é, da como full kusum ra com nicava.
Juist. Dus Que é uma questão wennen, pas por inglês, você inglês, para dor como tá papier tour dia. Eu tenho uma vez que você bezig que stof dagelijks in het Engels, terminologia não, etc. Você vai costumar mais, que te vira mais fácil depois de luna, 2 luna, vai mais ligeiro. Também nós temos quase hobby project werk anto. Saya também botin ku type em inglês e se você não sabe a palavra lang, bota hasil ku translate também assim na bota. Dahaya hobby palavra também, bota com research met Wikipedia tukas de inglês anto bota vai buscar que sabe que menos, que sei que menos anto. Se não bota aí sa também. Sim. E tem por caso, Sérgio? Well, okay, mi vista anche mi studio ta psicologia ta de holandês, botin des English version da di Chile, but international. So anche di mi escola visto in holandês, porque assim mais confortável que sei. Anche mi escola pensei toch mi literatura of mas tanto di stof come da haya ta de inglês. Esse aí é o ponto. Dus studieboeken dan toch dan naar inglês. Dus maioria, sim. Ja. Dus hou rekening com anche vou estudar algo na holandês ou pode ter Nederlandse studie, você quer como não quer bijvoorbeeld quando vai papel solamente holandês, você não tem caso. Hoje em dia, mas para também mais opleiding, mais estudo não, tá mais hope não tá bezig tá inga inglês de Chile também, tá bom. Sim. Hope literatura tá inglês. Sim. Okay. Tambe por assim por add-on na Serjan, tambe ora bijvoorbeeld se bij McDonald's of Starbucks of onde lugani, no bij papo inglês. Dus como se trein por mês antes de pergunta em holandês. E como meio klasgenoten tambe, met as andere manier rubiana que te papo inglês com anjis papo holandês. Mane na timbiahan aan porta um tiki mane ui fresco pro de mi casa de mi classe tanto echt hoop ik comprendibel e não mesmo tabo. Dus bono mensen te medo. Dit een leuk voorbeeld que eu benoem. Aí passamos met een estudante que seu primeiro werkgroep que tá ting, ela se Haagse Hogeschool Bouwkunde. Ela wist nou, ao met een luna na Holanda, quase 2 luna. Sorry que mi holandês não tá de bom, pero graag na mi feedback, ajudami, corrigi-me, ora que muito algo robes para me pôr assim mais rápido possível. E echt sostener ajudar, feedback na echt acceptar, na doen het gevoel que het hoort erbij. Simplesmente durf fouten maken, hè? Durf te hacer fout, no? Sim, nos para os estudiantes não tá durf hacer fout. Ik zie, ik wil, como eu disse, beginnen de oportunidade para toegehen tot een laatste tip. Ik wil Anke ook vragen of zij ik zie dat ze er nog bij is. Anke. Hallo. Hallo. Heb je het een beetje kunnen volgen? Nou, soms dan hoorde ik inderdaad opeens woordjes in het Engels of Nederlands en dacht ik, oh ja, hier kan ik wel wat uithalen. Dat is het typische gesprek tussen Arubanen. We gooien allerlei woorden in vreemde talen in het gesprek. Ja, dat is heel leuk om naar te luisteren. Ja, nou, fijn. Fijn dat je het leuk vond. We willen even met z'n allen afsluiten met een laatste golden tip. Iets wat je nog iedereen wil meegeven aan de studenten. En feel free. Nederlands, Papiamento, Engels. Ik begin bij jou. Ja, dat is natuurlijk lastig, want ik weet niet of dit iets is wat echt al 10 keer voorbij is gekomen. Maar ik zou zeggen, als je je keuze wil verkleinen, leg vakken naast elkaar. Vergelijk vakken van opleidingen. Dat is het meest tastbare eigenlijk waar je je mee bezig gaat houden. En dan hou je het voor jezelf heel concreet. Dus maak het overzichtelijk en klein op die manier. Juist. Alright, dankjewel. Joan, een laatste tip of een ultimo punto. Ja, dus zeg maar, kies echt een studie die je super leuk vindt om te doen en dus waar je ook echt hard voor wil werken. Dus ga niet gewoon zeg maar een studie kiezen om eentje te kiezen omdat je gewoon, je wil in Nederland gaan studeren, maar je weet echt geen idee wat je wil doen. Dan zou ik gewoon zeggen van blijf nog een jaar op Aruba. Dus ga werken of ga naar de universiteit van Aruba of ga iets anders doen. Om dan toch nog meer tijd te hebben om echt na te denken van wat je nou echt wil hebben. Want anders is het gewoon een waste of time. Klopt. Zijn jullie nog in beeld? Volgens mij wel. Hè? Ik zit aan allerlei knopjes te drukken. Ja, dat zijn jullie.
Oké, dank je Joan. Ook bedankt voor je deelname. Serjan? Well, mi tip, milo bisa me como importante milo wak pe estudiante ng bigyan na ta planning. Dus per studio is zo wel também po sociale leven e turcos na banda. Manera mitaya dus por emphasis er besay mitaya planning ta si bo kos we bom echt plan turcos anto pouco botaw ita kung etavalmi. Specialmente os estudiante no. Correcto. Hobbybaum. Voeg toe die lokaal Serjana Kabibisa, even heel kort. Heel belangrijk, planning, not solamente a que hora met un tentamen, que hora met un werkgroep, pero maneira no se wak na ervaring nang die estudianten nang, bo sociale leven, bo bijbaantje, boodschappen halen, bij wijze van spreken, cucina, tudo esse nanta parte die bo dia a dia, que bo tinko neem mee in bo planning. Ja. Naast het belangrijk, pa bo plan je af en toe também vrije tijd, que se algo no vai, bo no logre dia, bo passie um outro dia. Dus sim, mee eens planning te heel belangrijk. Sim. Prometo que como se que bo vak bo les, bo prome les, se bo por plan je periode lo ta. Top Alright. Ja, Jacob, também Solange, você tem algo mais para geven mee of is hij também porque era onderstrepen? Bom, lo qual me quero visitar para começar a trampar com orientação e preparação. Orientação para procurar assim bom studiekeuze, daar begint het mee, bom succes tijdens je studie. E preparação para bonotar laats, para entregar formulário na, para inscrever temprano para huisvesting, entre outros. Dus começar a trampar com toda a voorbereidingen. Sim. Sim. Dan wat ik wou erkennen, dat bevestigen. Charicia, bo último tip, bo último punto que você geeft mee de estudianten? Well, mi te quiere Serjan, con Joan, y Solange, y Frau Dana, avisa turcoscava, pero ja, mi te disvisa trobe. Plan moet je dan plan. Plan, pero nos bem Holanda, nos echt tem cozinha plan. Mi promessa mes mi todo mane. Para agora que turcosta geplan, mane, eta bij mas moet. Dus plan e no bem Holanda, diz para bem Holanda, passo bo abo kier e ja, bo sa precies que ja, bo sa que bo quer assim. Cara to boy studio e no di outro hande. Great. Nou, dank je. Dank je Besay, dank je voor de deelname Taba Charicia, heel leuk. Donna? Ja, kiko mi po aya di nature bom consejo nan kuyaka ba ora bisa, pero mi quero bisa tu estudiante escolhe um estúdio que tapas cubo carácter que tapas pabo, você ora bota vai estudia com paixão e ora bota vai fazer sacrifício para estúdio aí. Preparar trempan, busca staat se bota interessado em staat busca waar quem tá mentor, toma contato com o mentor para fazer informação e please não tenha medo de fazer nenhuma pergunta nem na mentor, pero tampouco orgulho de Holanda para a escola, fazer boa pergunta não. Porque toda gente está vendo para ajudar, algo tem que demonstrar que você quer vai adiante. Juist. E ja, escolhe estúdio que tá passa Pabo e staat que tá passa Pabo. Mooi. Nou, Masha, dank je. Heel erg bedankt iedereen voor jullie waardevolle bijdrage vanavond, vanmiddag. Ik vond het heel fijn. Ik hoop dat de deelnemers het ook heel fijn vonden. Als er nog vragen zijn, wil ik nog even laten zien onze contactgegevens. Waar je eventueel... even kijken hoor. We hebben nog 1 webinar te gaan. Heel belangrijk onderwerp, huisvesting. Dat staat op de planning voor volgende week dinsdag. Você comenta ainda para esse aí. Nós também fazemos webinar aqui junto com nos colegas da woningcoöperatie Duo. Een hele grote woningcoöperatie de studentenhuisvesting. Er staan também de informatie daarmee. We moeten registreren naar ea.aw. Dus bij de website aqui. E claro, nós não agora contestar tua pergunta, então ainda tem alguma pergunta a abrir. E hope issues com o StudyLink, então reconhecer isso aí, nós dando mais e mais perguntas over de StudyLink. Estudando não está pegar, que não te compreender muito bom stappenplan que tem, of die tegenstrijdigheden in stappenplan, vooral per ook de vooropleiding, in het geboorteland, kosten aanzien. E verdade, me talvez aqui danku, te indicar que parte de internationale student traject die nanan ta posto worden confrontatie.
si tienen cualquier pregunta over de studielink y cualquier otro tópico of pregunta dan que pendiente, please email nos naar info@arubahuis.nl y nos por bemiddel pabo richting studielink. Dus die contacten que kenniscentrum die studielink y dan si we manden nos een mail, een screenshots também die onder bota pega, de aanmelding, en terwijl nos beleggen is hij voor. We reach nos também verder via Facebook. Onderwijszaken Arubahuis, op Facebook message nos en dan via Messenger en via Instagram também Onderwijszaken Arubahuis. Zij dan ons contactgegevens dan, op reach out dan ons op pregunta dan. E de pro meu webinar também nos apone nos página especial que nos richten para tu estudiante de Aruba, tu da EA.aw pages studia na Holanda en riba tem toda informação de studiefinanciering, de duo's, Aruba lening, studiekeuzes, studielink, huisvesting, inschrijven bij de gemeente in Nederland, you name it, toda informação ta riba website aqui. Corresa com portret die page aqui dan para botar a website e nós também põe slides na aqui e também a apresentação aqui back riba a página aqui dan dus bij riba ea.w en to een dan moet bij haya a apresentação aqui back. Dus zij we quer ainda geef mee die party. Dank natuurlijk dank voor participar. Bedankt aan onze gasten, sprekers, studenten. All the best en tot de volgende keer. En een hele fijne avond. Dank je. Boa noite. Ayo. Doei.